Meneer, mag ik u alle verzoeken even te gaan staan? Dan open ik hierbij de raadsvergadering van de gemeente Haren van 14 februari 2019. Gaat u zitten. Goed, zoals u weet, onze voorzitter is verhinderd wegens ziekte. En de eerste plaatsvervangend voorzitter van uw raad heeft aangegeven woordvoerder te willen zijn bij een belangrijk punt op de agenda. Dus met uw goedkeuren zal ik deze vergadering vanavond voorzitten. Voor de volledigheid, als voorzitter zal ik dus niet deelnemen aan de beraadslagingen, maar ik zal wel deelnemen aan de stemmingen. Voor de raadsleden, het is vandaag Valentijnsdag, dat is voor iedereen natuurlijk, maar de raadsleden vinden daarom een gebakje namens de griffier op de tafel. Dan hebben we nog een aantal mededelingen van onze kant uit. De heer Hein van Poppel heeft zich afgemeld. De heer van Poppel heeft een korte ziekenhuisopname gehad en die is op dit moment herstellende. Namens de voltallige gemeenteraad wens ik hem dan ook van harte beterschap. We hebben één aanmelding gehad voor het spreekrecht van burgers zometeen. En voorts wil ik ook nog aangeven dat de heer Jan Welle aangegeven heeft niet meer beschikbaar te zijn als commissielid en als lid van de Rekenkamercommissie. Verderop in de agenda zult u tegenkomen dat het CDA een nieuw lid van de Rekenkamercommissie aan u voordraagt. Maar vanaf deze plaats wil ik de heer Welle heel hartelijk danken voor zijn jarenlange inzet voor onze gemeente. En ook mevrouw Suzanne Eckel heeft het lidmaatschap van onze commissie opgezegd. En ook haar dank ik hartelijk voor haar inzet. Voor zover de mededelingen van onze kant uit. Ik weet niet of er vanuit de raad nog mededelingen zijn. De heer Assink. Ja, dankjewel voorzitter. En het zal u niet ontgaan zijn 14 februari, maar namens de gemeenteraad van Haren wil ik een korte mededeling doen. Het is nu bijna 2 weken geleden, tijdens een grote brand in Biezenwortel, zijn er vrijdag 1 februari ruim 2500 varkens omgekomen. Dit was een ingrijpende gebeurtenis voor de ondernemer en zijn gezin. Hij en zijn gezin zijn zeer aangeslagen door de dood van zoveel varkens. De mensen van de brandweer, politie en andere hulpdiensten hebben uitstekend werk gedaan. Daarvoor willen wij ze op deze plaats hartelijk danken. De brand heeft een enorme impact in het dorp Biezenwortel. Veel buurt- en dorpsgenoten hebben op verschillende manieren het gezin geholpen. Natuurlijk met morele steun, maar ook met het bewaken en het beschermen van de boerderij en de andere eigendommen van deze boer nadat enkele mensen de boerderij hadden beklad. De vaak negatieve berichtgevingen op social media is voor alle betrokkenen belastend geweest. En ik wil namens de gemeenteraad van Haren alle betrokkenen veel sterkte wensen en in het bijzonder de betrokken ondernemer die nog lange tijd de gevolgen van deze zeer ongelukkige gebeurtenis zal ervaren. Dank u wel. Dank u wel. Mooi gesproken en ik zal zorgen dat deze berichten ook overkomen bij de betrokkenen. Dank u wel. Zijn er nog andere mededelingen van uw kant? Nee? Dan gaan wij door naar het tweede punt op de agenda en dat is het spreekrecht voor burgers. Ik mag de heer Peters namens COPAL uitnodigen om hier naar voren te komen en gebruik te maken van het spreekrecht. En u weet, u krijgt 5 minuten de gelegenheid en daarna heeft de raad nog de mogelijkheid om verduidelijkende vragen te stellen. Gaat uw gang. Ja. Geachte leden van de gemeenteraad, ik kom hier inderdaad even gebruikbaar voor het spreekrecht van mijn cliënt COPAL over het onderwerp dat vanavond op de agenda staat als Driehoeve fase 2 het uitwerkingsplan. Op 6 december van 2018 heb ik u, de raad, namens mijn cliënten geïnformeerd over de lopende discussie die al enige tijd speelt tussen het college van BMW en COPAL over het uitwerkingsplan Driehoeve fase 2. In de kern betreft het geschil tussen partijen niet langer toestaan door het college, want die is bevoegd over het uitwerkingsplan, van commerciële ruimte, dat wil zeggen kantoren, detailhandel en horeca, op de locatie Driehoeve in het uitwerkingsplan. En COPAL meent op basis van in het verleden gemaakte afspraken de voorgeschiedenis van de herontwikkeling van een overigens veel groter gebied en de regels van het huidige en vorige bestemmingsplan dat de mogelijkheid van 1850 vierkante meter commerciële ruimte, zoals opgenomen in het bestemmingsplan, niet kan worden
worden weggenomen. En het college van burgemeester en wethouders denkt daar anders over. In mijn brief heb ik dat toegelicht met verwijzing naar vele bijlagen. Het uitwerkingsplan is overigens voor alle duidelijkheid ook nog in procedure. Op dit moment loopt beroep bij de Raad van State. Gelet op de padstelling die in dat overleg is ontstaan, is het denk ik heel goed dat ook uw raad geïnformeerd wordt. En blijkens de reactie van het college voorafgaand aan deze vergadering vinden burgemeester en wethouders dat ook. En hopelijk leidt de behandeling in de raad straks ertoe dat er ruimte komt om het college haar huidige standpunt te laten heroverwegen en tot een oplossing te komen, ook buiten de procedures om. Omdat ik maar 5 minuten heb, wil ik een viertal aspecten kort benadrukken. Een eerste punt is dat tot eind 2016, begin 2017, er na jarenlang overleg en afstemming met BRO, het bureau dat voor Koopal en ook voor vele gemeenten overigens het uitwerkingsplan had opgesteld, tussen Koopal en de gemeente eigenlijk overeenstemming bestond over de inhoud van het plan. Daarop is vervolgens het concept uitwerkingsplan ingediend en zou het zo ook vastgesteld gaan worden. Pas daarna, begin 2017, kwam de ommezwaai. Anders gezegd, tot 2 jaar geleden was er niets aan de hand en zou dit deel van de herontwikkeling van koopbouwterreinen in gang gezet worden, te beginnen met de vaststelling van het uitwerkingsplan. Heel kort, daarin is voorzien in een 35-tal appartementen en, wat ik al zei, 1850 vierkante meter commerciële ruimte met de mogelijkheid om die appartementen te wijzigen in grondgebonden woningen. Een tweede punt is dat de herontwikkeling van de koopbouwterreinen vindt, mede op verzoek van de gemeente, gefaseerd plaats. En deels ook op voorstel van de gemeente via uitwerkingsplannen om enige flexibiliteit te hebben. Behandeling daarvan heeft er ook toe bijgedragen dat besluitvorming en dus realisatie lang duurt. Zo is ook het uitwerkingsplan ten behoeve van 3 woningen aan het Gildenpad ook al sinds 2016 in procedure. Het is toch goed om heel even achteruit te kijken. In samenwerkingsovereenkomsten ligt vast dat Koopal aanvankelijk in totaal 4000 vierkante meter commerciële ruimte zou mogen realiseren. En dat is met die overeenkomsten al teruggebracht, zeer aanzienlijk teruggebracht, tot 1850 vierkante meter commerciële ruimte. Koopal heeft naast een vermindering van het eerder toegestaande aantal woningen dus al een zeer aanzienlijke concessie gedaan. En die 850 vierkante meter heeft dus tot 2017 nooit meer ter discussie gestaan. En ook de hoogste rechter in dit land, diezelfde Raad van State, heeft 10 jaar geleden al vastgesteld dat die omvang niet meer ter discussie staat. En eigenlijk is dat de kern van de zaak. De gemeente zegt, omdat er een bestemmingsplan staat, maximaal 850 vierkante meter, mag het ook minder zijn. Wel nu, als in een bestemmingsplan een maximum bouwhoogte staat van 9 meter, dan mag iemand gewoon 9 meter hoog bouwen. En kan de gemeente niet zeggen, u mag maar 4 meter hoog bouwen. Laat staan dat de gemeente kan zeggen, u mag 0 meter bouwen. Dat is wat het college hier doet. Zij wil in het uitwerkingsplan 0 vierkante meter commerciële ruimte opgenomen zien. Koopal heeft ook tijdens de jarenlange bouwcrisis de locaties gesaneerd en doorgebouwd. En uiteindelijk zijn meer goedkope huurwoningen gerealiseerd dan ooit vastgelegd of afgesproken is. En het is dan voor mijn cliënten erg wrang dat op het moment dat de laatste fase of een van de laatste fases van die herontwikkeling komt van haar terreinen. En die fase is, dat zal u duidelijk zijn, rendabeler dan de andere als het om commerciële ruimte gaat. Dat dat nu wordt geblokkeerd door die commerciële ruimte in 1 keer niet meer toe te staan. Een derde punt. Na de besluitvorming in 2017 en 2018, waarin het college dus alsnog weigerde dat uitwerkingsplan met die commerciële ruimte toe te staan, heeft Koopal bezwaar moeten aantekenen. Ik zei dat een beroepsprocedure bij de Raad van State loopt. En het college heeft de bezwaren namelijk ongegrond verklaard en dus het besluit om het uitwerkingsplan niet vast te stellen in stand gelaten. We zijn eerder uitgenodigd door het college voor overleg om uit impasse te raken en we hoopten dan tot een oplossing te kunnen komen. Alleen de eerste mededeling naar binnenkomst bij gelegenheid van die bespreking van de wethouder was dat het behoud van de commerciële ruimte, dus kantoren, winkels of horeca, onbespreekbaar was en alleen bereid was eventueel meer woningen toe te staan. Daar heeft Koopal niet om gevraagd en dat kan ook niet of nauwelijks als compensatie gelden, mede gelet op de door de gemeente aan die woningen gestelde nieuwe eisen. Een laatste punt. Het college is doende met het zelf opstellen van uitwerkingsplan voor het terrein van Koopal aan de 3 hoeven. Zonder dat Koopal ook maar weet wat er in het uitwerkingsplan zal staan. Behalve dat zij ervan uitgaat dat die 850 commerciële ruimte er niet in zal staan. En desgevraagd heeft het college laten weten eerst deze raadsvergadering. En hopelijk eventueel daarop volgend overleg af te wachten. Vooraleer dat uitwerkingsplan dat door haar wordt opgesteld ter visie te leggen. Het is zeker in omstandigheden van dit geval en met de voorgeschiedenis van dit geval wel heel vreemd dat zonder enige afstemming of overleg met de eigenaar van die koopbouwterreinen, de familie Koopal en de vennootschappen die aan haar gelieerd zijn, bepaald wordt door het college wat daar gebouwd gaat worden. Mijn cliënten kunnen daar uiteraard niet toe gedwongen worden.
Kortom, Koopal vraagt u het college te bewegen, recht te doen aan de eerder gemaakte afspraken en de bestemming op de percelen niet te beperken in het uitwerkingsplan. Die ruimte, die marge mee te geven voor de gesprekken die alsnog zouden kunnen plaatsvinden in het college en Koopal. En zo genodigd en desgewenst met overname van de argumenten die namens Koopal in de procedures en in het overleg zijn aangevoerd. Dank voor uw aandacht. Dank u wel. En ik heb begrepen dat uw spreektekst zo dadelijk ook op schrift uitgereikt zal worden aan de raadsleden. Ik kijk even rond of er nog verduidelijkende vragen zijn. Nee? Dan dank ik u hartelijk. Dank u wel. En dan gaan we over naar het volgende agendapunt en dat is het vragenhalfuur voor de Raad. Er zijn een tweetal vragen binnengekomen en als eerste geef ik het woord aan de fractie van de VVD. De heer Stark. Dank u wel, meneer de voorzitter. Afgelopen weekend werden we getriggerd door een artikel in de VNG. En hier wordt ingegaan op de invloed van de Brexit voor de Nederlandse gemeenten. Tot nu toe had ik deze link nog niet gelegd, maar na het lezen van het artikel is mij wel de vraag bovengekomen. Hoe ver is de gemeente Haren bereid op de aankomende Brexit? Er is bijvoorbeeld in beeld gebracht of wij lopende aanbestedingen hebben bij Britse partijen. Of dat we digitale producten die met een Britse licentie gebruiken. En weten we al wat de impact is op onze lokale toerismesector? Het toerisme sector. En zijn er in Haren bedrijven die bijvoorbeeld veel handel drijven met het Verenigd Koninkrijk? Ik kan me voorstellen dat dit zo niet allemaal parate kennis is bij de wethouders. Maar de tijd zou zomaar eens kunnen dringen. En het is ook onze taak als gemeente om hierop voorbereid te zijn. Graag een reactie vanuit het college. Dank u wel. Wethouder Vromans komt naar voren om daar op te reageren. Ja, dankjewel voorzitter. Ik kan aangeven dat we weten nog precies, niet precies hoe dat de Brexit uit gaat pakken. Maar wij zijn voorbereid. Er is een zogenaamde Brexit Impact Scan vanuit Europa Decentraal. En wij maken daar als gemeente ook gebruik van. En die geeft aan van dat je regelmatig een keer een uitdraai moet maken van oké, waar sta je met aanbestedingen? Wat voor invloed heeft het op verzekeringen, et cetera? Nou, hij is vanochtend nog een keer uitgedraaid en er is op dit moment voor ons nog geen aanleiding om verder actie te ondernemen, maar het heeft de aandacht. Dank u wel. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan Samenwerking 95. Ja, dank je voorzitter. Mijn vraag gaat over de RES, regionale energiestrategie. We hebben een aantal avonden gehad, onder andere vorige week in Os. Heel goed, heel zinvol denk ik. En daar kregen we te horen dat het plan van aanpak gereed is om naar colleges te gaan en ook uiteindelijk door de raad vastgesteld te worden. Maar dat wordt dan ongeveer mei. En de bedoeling is dat we dan ongeveer 1 maand later, mogelijk 2 maanden later, het strategisch plan of de strategie ook klaar moeten hebben. Het gaat over energie. Heel plat gezegd over het aantal windmolens en het aantal zonneparken, zonnepanelen dat wij als gemeente straks moeten verzorgen. Waar ik nu zorgen over maak en daarom die vraag ook aan het college. Als wij in mei gaan praten over het plan van aanpak, dan is mijn vraag, zit daarin dat als de zonnepanelen en windmolens aangelegd moeten worden, wij als gemeente niet meer bestaan? Dus als wij een prima strategie voor onze eigen gemeente hebben, betekent dat dat we dat een keertje moeten gaan splitsen? Dus mijn vraag is er in het plan van aanpak opgenomen of anders zou dat onmiddellijk ook opgenomen kunnen worden, zodat in de strategie ook aangegeven staat welk deel naar Tilburg, welk deel naar Oosterwijk, welk deel naar Vught en welk deel naar Boksel gaat als het plan straks uitgevoerd gaat worden? Dank u wel. Heldere vraag. Wethouder Blom. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel voor de vraag. Zoals eigenlijk ook al bij de raadsinformatie op 10 januari aangegeven is, wij zitten in herindeling. Dat betekent dat we zijn gaan praten met de provincie en degene die de regio's indeelt, omdat eigenlijk onze hele gemeente nu in de regio Noordoost zit. Op momenten dat de ressen vastgesteld worden, en dat is in 2020, net voor 2021, dat betekent
gemeente, wanneer het actief wordt, dat dan de helft van onze gemeente in een andere regio zit. Nou, daar is over gesproken, ook vanuit de provincie en landelijk. En daarom zijn wij ook als gemeente Haren ingedeeld in twee regio's nu. Voor de dorpen Haren en Biezenmortel doen wij mee met de RES, de regionale energiestrategie en het plan van aanpak daarvan bij Midden-Brabant. De informatieavond is vorige week dinsdag geweest, waar u ook alle bij uitgenodigd was. Er waren ook mensen aanwezig van ons. En voor de dorpen Helvoort en Es zitten wij in de planvorming bij regio Noordoost. Dus ja, ook voor onze herindeling is daarin in voorzien. Is dat voldoende? Ja, heel kort, ook concreet dus, want het verhaal klopt en de twee regio's werken ook nadrukkelijk samen, is hier verteld, ik ben bij de avond ook bij geweest. Maar weet Oosterwijk precies wat de opdracht extra wordt omdat het dorp Haren erbij komt? Want u spreekt terecht over regio's, maar het gaat per gemeente. Klopt, maar je krijgt geen opdracht per dorp of gemeente. Het is niet zo dat ze gaan omrekenen één op één en dit wordt dan wat Haren nu doet, dus dat moet jij ook terugbrengen. Nee, dat wordt van landelijk uit toebedeeld. En voor ze weten nu, en daarom is het ook, kunnen wij dat niet zomaar onderling doen, maar is dat ook van hoger hand ingeschaald nu, dat de dorpen Haren en Biezenmortel bij de RES van Midden-Brabant meegaan volledig en daar dus ook de opgave wat eigenlijk op daarop zou vallen, komt echt bij Midden-Brabant. En wij doen dit ook zodat wij ook voor onze inwoners daar, en ja, u ook allemaal, ook een stem heeft. Dank u wel. Ja. Voldoende. Dank u wel, wethouder. Dan gaan wij over naar het volgende agendapunt. Dat is het vaststellen van de agenda. Kunt u alle leven met de agenda zoals deze op dit moment voor ligt? Ja, met het verzoek om straks ook een motie vreemd aan de orde van de dag te mogen indienen. Die zou dan aan het einde van de vergadering behandeld worden. Ik kijk even rond. Ja, dan voegen we die toe aan het einde van de vergadering. Dan gaan wij over naar het trekken van het stemcijfer. En dat is geworden Johan van der Brand, dus we beginnen bij samenwerking 95. U heeft eerder allebei de griffier aangegeven dat agenda punt 16, dat is het benoemen van een nieuw lid voor de Rekenkamercommissie, voor u een hamerstuk is. Is dat nog steeds het geval? Ja? Dan besluiten wij dat zo en dan feliciteer ik de heer Loos met zijn benoeming tot Rekenkamercommissielid namens het CDA. En dan gaan wij over naar een update vanuit het college over het herindelingsproces. En dan nodig ik mevrouw Blom uit. Dank u wel. Nou, er is eigenlijk op dit moment een kleine update. Zoals ik de vorige keer al vertelde, we zijn nu bezig met het opstarten van het operationele proces. En ondertussen zitten we ook nog in het proces naar het herindelingsadvies toe. En dat wil eigenlijk zeggen dat de zienswijzeperiode die gelopen heeft, die vandaag sluit, dat die bijna ten einde is. En op dit moment zijn er ruim 50 zienswijzen binnen. En die gaan wij bekijken en daar krijgt u nader bericht over. Dat is eigenlijk tot nu toe wat er te melden is. Dank u wel. Ik weet niet of er verduidelijken of aanvullende vragen zijn vanuit de raad? Nee? Dan dank ik de wethouder. En dan gaan we over naar het raadsvoorstel en het besluit afhandeling ingekomen stukken van de raad. Er zijn een aantal vragen binnengekomen en we beginnen bij stuk A1. En daarvoor geef ik het woord aan mevrouw Bijens namens het CDA. Dank u wel, voorzitter. De verklaring van geen bedenkingen. Inmiddels is het 2 jaar geleden dat wij als raad afgesproken hebben om elk kwartaal een overzicht te krijgen van verklaringen van geen bedenkingen. Wij vinden dat een beetje overdreven, achteraf gezien. Elk kwartaal is niet nodig. Hoe denkt het college en ook hoe denken de andere fracties daarover? Dank u wel. Wie mag ik vanuit het college? Wethouder van Hal.
Dankjewel, voorzitter. Ja, op enig moment door een tip van 1 uur kwamen we erachter dat er kennelijk een afspraak lag dat elk kwartaal dit overzicht aan u voorgelegd zou worden. Dat heeft ertoe geleid dat we terug zijn gegaan naar de laatste. Het is 1 keer kennelijk voorgelegd aan u. Nou, dat is ondertussen 15 maanden geleden, als ik het goed heb. In die 15 maanden zijn er kennelijk 5 van die verklaringen van geen bedenkingen afgegeven. Dat zou aanleiding kunnen zijn, en die suggestie doet mevrouw Bijens, om ja, iets minder frequent dan elk kwartaal. Ons voorstel zou zijn, en dat maakt het ook wat makkelijker, ook qua capaciteit, ambtelijke capaciteit met name, om het elk jaar gewoon in het jaarverslag vergunning en handhaving op te nemen. Dan hebben we meteen van dat jaar alle verklaringen erin zitten. En gezien het aantal wat er nu in 15 maanden is, zal dat beperkt zijn. Dus de vraag aan uw raad is of u ermee in kunt stemmen dat wij bij het jaarverslag vergunning en handhaving die gevallen aan u voorleggen. Dank u wel. Dank u wel. Ik kijk ook even rond naar de andere fracties, want mevrouw Bijens heeft de vraag ook voorgelegd. Samenwerking. Nou ja, korte reactie wat de wethouder zegt. 1 keer per jaar lijkt me voldoende. En of bij het jaarverslagvergunning handhaven moet, of bij een BRAF of bij een jaarverslag, of prima, denk ik. Even kijken wat het best bij past. Als dit het beste past, dan vind ik het prima. 1 keer per jaar is genoeg. Dank u wel. VVD? Ik sluit me eigenlijk aan bij het woord van de heer De Oude. Dank u wel. Progressief? Wij zijn akkoord. En dan tot slot het CDA. Ja, wij zijn natuurlijk ook akkoord, dat is ons voorstel. Maar ik denk dat we gewoon zuinig moeten zijn op de uren van de ambtenaren. En ook al is het maar een heel klein beetje, alles helpt. Dank u wel. Dank u wel. En de griffier heeft het genoteerd, dus dan staat dat ook vast. Dan gaan we naar agenda punt A2, of inkomensstuk A2, stand van zaken VKA en M65. En daarvoor geef ik het woord aan de VVD. De heer Stark. Dank u wel, meneer de voorzitter. Ja, de N65. Er spelen wat extra kosten zouden er gaan komen. En de vraag is van hoe ver kunnen we dat financieel dragen? En mag de gemeenteraad ook nog iets van de plannen vinden die nou voorliggen? En ten derde, we hebben uit de media vernomen dat er veel ondernemers grenzend aan de N65 nieuwe plannen niet per definitie een feestje vinden, zoals meneer wethouder Blom suggereerde. En ja, hoe reageert de wethouder daarop? Dan denk ik dat wethouder Blom dat ons nu komt vertellen. Dank u wel, voorzitter. Wij denken dat we deze lasten kunnen dragen. En zoals we al aangegeven hebben, komen wij met een voorstel naar de Raad. De normale planning zou zijn dat die er nu of volgende maand zou zijn. Maar gezien het provinciaal toezicht en wij dus langs alle andere gemeentes moeten, is dat wat vertraagd. Dus wij koersen op de Raad van april. En u vraagt, mogen wij of moeten wij daar wat van vinden? Nou, u moet niets, maar het wordt u wel voorgelegd om daar wat van te vinden. Tot nu toe is eigenlijk heeft de Raad in het hele traject is wel geïnformeerd, maar heeft nog niks gevonden. De bedragen zijn via de begroting altijd erin gezet. Nu niet, dus wij komen naar u toe met een voorstel over de N65. En wat u net zei, dat wij het een klein feestje vonden. Wij vonden het een klein feestje dat inderdaad de wens van de inwoners op de bak, gekomen is en dat we tot een beter plan zijn gekomen. De problemen waar de ondernemers die zeg maar in Vught wonen nu tegenaan lopen, daar zijn wij over in gesprek. En niet alleen wij, maar alle betrokken partijen. Dank u wel. Voldoende? Ja. Dank u wel. En dan zien we dit waarschijnlijk in april hier in deze raad terug. Dan ingekomen stuk B1 is ook een vraag van de VVD. De heer Stark. Dank u wel, meneer de voorzitter. De brief die aan de provincie repressief toezicht. Voor de zekerheid nog eventjes. Naar aanleiding van de begroting 2019 heeft de provincie aangegeven dat we onder repressief regulier toezicht staan. Ik neem maar dat het besluit van deze raad op 18 december het herindelingsontwerp dit inmiddels toch preventief is. Dank u wel. Wethouder Vromans.
Dank u wel, voorzitter. Het kan heel kort zijn, ja. Mooi, daar houden we van. Dank u wel. Dan gaan we naar ingekomen stuk C6 over het Kuipersgenootschap. Daar geef ik het woord aan de heer Van Iersel van het CDA. Ja, dank u wel, meneer de voorzitter. Het gaat over het dossier Harendaal. Het is al een tijd geleden dat we als raad hierover gesproken hebben over dit dossier. En korte vraag, wat is de stand van zaken? Helder. Wethouder Van Hal. Dankjewel, voorzitter. De Stichting Kuipergenootschap heeft ons verzocht om handhavend op te treden tegen de verloedering van het Rijksmonument, zal ik maar zeggen. Wij waren daar uitdrukkelijk mee bezig. We hebben daar last over dwangsom opgelegd, dus bezwaar tegen gemaakt enzovoort. We hebben onlangs een inspectie laten uitvoeren. In eerste instantie hebben we gebruik gemaakt van de inspectie die er lag. Die, ik meen anderhalf, twee jaar geleden gemaakt is, of misschien wel drie, door Monumentenwacht op verzoek van de eigenaar destijds. Die hebben we gekregen, daar hebben we dus gebruik van gemaakt en we hebben onlangs een nieuwe inspectie laten maken om helder aan te geven wat de stand van zaken op dit moment is. En we hebben dus een aanschrijving naar de eigenaar gedaan om zijn Rijksmonument te onderhouden conform de regels die daarvoor gelden. Met name het waterdicht maken is een belangrijke stap daarin. Een andere ontwikkeling is misschien goed te melden dat inmiddels duidelijk is dat het college Sanering Zorg ingestemd heeft met de voorgenomen verkoop. Er is door de eigenaar ook een plan ingediend, dat hebben we beoordeeld, daar hebben we wat vragen over gesteld. Daarna hebben we een gesprek gehad en toen heeft de eigenaar aangegeven, wacht maar even, want er komen nog wat aanvullende stukken hiermee. Die zijn tot op heden niet gekomen, dus we zijn ook met de beoordeling daarvan, overigens in overeenstemming met betrokkenen, daar even mee gestopt. Wel zijn inmiddels andere partijen die zich gemeld hebben bij ons om eventueel het landgoed, de gebouwen dan met name, te ontwikkelen. En daar zijn we volop mee in gesprek en we moeten kijken waar dat toe gaat leiden. Dank u wel. Ik kijk naar de heer Van Iersel. Voldoende. Dank u wel. Tot zover de vragen. Kunt u verder leven met het voorstel zoals het er ligt om de ingekomen stukken op deze manier af te handelen? Ja? Dan gaan wij naar het volgende voorstel op de agenda. En dat is een initiatiefvoorstel in verband met de driehoeven fase 2. Het gebeurt niet zo heel vaak dat we een initiatiefvoorstel hier in de raad hebben. Dus het lijkt me goed om even duidelijk aan te geven hoe we dat volgens ons reglement behandelen. Dat gaat gewoon het reguliere traject zoals we dat bij alle stukken doen. Toevallig beginnen we met het stemcijfer bij de indiener van het initiatiefvoorstel. Vervolgens, na de eerste termijn, krijgt het college de gelegenheid om een reactie te geven. Mocht er vragen zijn aan de indieners, wil ik die ook nog de gelegenheid geven om daarop te reageren. En dan hebben we gewoon de tweede termijn. Allemaal akkoord daarmee? Ja? Dan geef ik het woord aan de heer Den Oude, samenwerking 95. Dank u wel, voorzitter. Waar gaat het over? Dit gaat over de invulling van het laatste gedeelte van een voormalig bestemming van de kopalterreinen, zoals vaststeld in 2007, welke later is overgenomen in Komplan Haar 2013. Het betreft de locaties Oude Melkfabriek, voormalige Boerenbond, Boekenheesers en een gedeelte van de voormalige Jacques Linders. Voor het perspectief wil ik het toch even mee terugnemen in de historie van deze plannen, wel naar het jaar 2002. 2002 was het jaar van het nieuwe provinciale streekplan namelijk. Een streekplan die de harde streep trok om de bestaande bouwing van de diverse dorpen. Buiten deze zogenaamde rode contour mocht niet meer gebouwd worden. Daarnaast zijn dit de jaren met een hard woningbouwcontingent. Oftewel, het aantal woningen dat in de totale gemeente Haarlem gebouwd mag worden, is gelimiteerd en zelfs zeer beperkt. Met name het eerste punt, de rode contour, maakt dat we als gemeente op zoek moeten naar ruimte binnen de dorpen om überhaupt te kunnen bouwen. En laat de nette familie Kopal in het dorp Haarlem een grote grondpositie hebben die geschikt is voor woningbouw. Om onze wens voor woningbouw te realiseren, hebben we dan ook keihard nodig. Vandaar ook dat het toenmalige college het gesprek met Kopal opnieuw opgestart heeft.
Gesprekken die moeizaam starten omdat het vertrouwen van de heer Gopal in de gemeente de jaren voor geschaad was en vertrouwen dus teruggewonnen moest worden. Als na dat lastige traject het vertrouwen terug is, wordt er een intentieovereenkomst gesloten voor de realisatie van 108 woningen. 108 woningen en niet meer. Omdat het contingent ook nodig hebben voor plannen in de andere dorpen van onze gemeente. Tevens wordt afgesproken om de rechten die Gopal heeft in de dan nog geldende bestemmingsplannen, rechten op 4000 vierkante meter ruimte, commerciële ruimte, terug te brengen naar 1850 vierkante meter. Dat die niet zonder slag of stoot is gegaan, kunnen ze zich voorstellen. Er staat ook verwoord in de bijgevoerde stukken. Maar dat we met dat resultaat blij waren, dat kunnen ze zich waarschijnlijk wel voorstellen. Deze intentieovereenkomst wordt later omgezet in een samenwerkingsovereenkomst en eindigt met de vaststelling van bestemmingsplannen Gopalterreinen, welke, zoals gezegd, wordt overgenomen in bestemmingsplan Komharen in 2013. De stand van zaken is nu als volgt. De locatie Oude Melkfabriek is bebouwd met appartementen. De locatie van de voormalige boerenbond is bebouwd met sociale huurwoningen. Op het terrein van de boekhezers is inmiddels een flink aantal woningen gebouwd. Er is nog een uitwerkplan van 35 woningen, inclusief 850 vierkante meter commerciële ruimte. Nadat, en daar refereerde de advocaat van de heer Kopal ook al aan, Kopal een uitwerkplan ingediend heeft met 35 woningen en 850 vierkante meter voor kantoren, horeca of detailhandel, binnen het college van BMW op de rem te trappen. Na moeizame onderhandelingen heeft Kopal ingestemd met het terugbrengen van oppervlakte van commerciële ruimte van 4000 meter naar 1850 vierkante meter. Het college vindt dit alsnog te veel. Dat resulteert in mei 2018 in een memo aan de raad vanuit het vorige college van BMW en overgenomen door het huidige college, waarin staat dat het college besluit om de aanvraag Kopal af te wijzen en zelf een uitwerkingsplan ter inzage te gaan leggen met daarin maximaal 35 woningen en 0 vierkante meter commerciële ruimte. De onderbouwing hiervoor was gegeven in de rapportage van het bureau DTNP over uitbreiding van het centrum. In december van het afgelopen jaar kwam dezelfde info nogmaals aan de raad. Voorafgegaan door berichten van de advocaat van de heer Kopal. Dat was het moment dat wij als Samenwerking 95 ons afvroegen of dat dit allemaal wel kan en mag en of we dit wel willen zoals dit nu gebeurt. En vervolgens natuurlijk wat we als gemeenteraad hiermee kunnen, welke rol wij hebben, welke rol het college heeft en wat wil de raad het college hierin meegeven. Om dat te doen moeten we eerst de twee voorgaande vragen beantwoorden. Ten eerste, kan en mag dit wel? Mag het college van BMW de commerciële ruimte reduceren tot 0 vierkante meter? Volgens de advocaat van Kopal kan dit duidelijk niet. Maar in de beantwoording op onze vragen staat uitgelegd waarom dit volgens het college wel kan. De onderbouwing is dat de regels van het uitwerkplan globaal of flexibel zouden zijn. Het feit dat er staat dat er maximaal 1850 vierkante meter commerciële ruimte mag komen, zou uitgelegd moeten worden dat er een bandbreedte is van 0 vierkante meter tot maximaal 1850 vierkante meter. En omdat dit zo ruim is, zou eerst een toets aan de goede ruimtelijke ordening gedaan moeten worden. Een toets waarbij niet alleen de zogenaamde branchering, oftewel wat komt er precies in, maar ook de omvang bekeken zou moeten worden. Daarbij wordt de rapportage van DTNP aangehaald. Dat aan zou tonen dat er geen nut en noodzaak is voor nog enige commerciële ruimte buiten de reeds bestaande. En daarmee zou het gerechtvaardigd zijn om op dit terrein 0 vierkante meter toe te staan. Alle stukken gelezen hebben, betwijfel echter of dat deze uitleg de juiste is. In de komplan Haar staat het volgende. De definitieve invulling van de commerciële ruimte dient gebaseerd te worden op een nog uit te voeren marktonderzoek ten aanzien van de branchering binnen deze functie. Oftewel, er moet onderzoek gedaan worden of een kantoren, horeca of detailhandel inkomt. Maar niet naar de omvang. Op hetzelfde feit wijst de advocaat ook en verwijst daarbij naar een uitspraak van de Raad van State. En als ik eerlijk ben, dan lijkt deze uitspraak inderdaad aan te geven dat de 1850 meter commerciële ruimte geen nieuwe stedelijke ontwikkeling is. Omdat deze reeds in het komplan en in het vorige bestemmingsplan staat. Daarmee zou er geen nieuwe onderbouwing nodig zijn van de goede ruimtelijke ordening.
Al met al vinden we dus uiterst twijfelachtig of dat college de commerciële ruimte wel mag schrappen. De vraag staat ook over de tweede vraag we moeten beantwoorden. Maar toch willen we daar graag wel op ingaan. Willen we de commerciële ruimte wel terugbrengen naar vierkante meter of toch niet? Hierin zit een afweging die gemaakt moet worden. Vind je dat je als overheid betrouwbaar moet zijn en je afspraken na moet komen, doen wat je belooft? Of weeg je zwaarder het rapport wat DNTP opgesteld heeft, wat gevolgen heeft dat de extra commerciële ruimte gevolgen zou hebben voor de rest van het dorp, voor de rest van de commerciële ruimte die er is, en dat dit zou kunnen leiden tot leegstand elders? En dat daarmee dus gerechtvaardigd zou zijn dat je de ondernemer zijn mogelijkheden ontneemt en de ondernemer dus de mogelijkheid neemt op concurrentie, om de concurrentie aan te gaan of om het winkelgebied op te frissen en, of zelfs te versterken. Wij samen in 95 vinden dat de overheid betrouwbaar moet zijn en zijn afspraken moet nakomen. Het feit dat er, na moeizame onderhandelingen een mooi resultaat is geboekt en voor de gemeenschap van Haren 110 woningen gebouwd kunnen worden en dat de planologisch mogelijk commerciële ruimte fors teruggebracht is, maakt dat je het eigenlijk niet kunt maken om dan eenzijdig de resterende ruimte te schrappen. Tot zover de eerste termijn. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan de heer Stark van de VVD. Dank u wel, meneer de voorzitter. Ja, voor ons van de VVD is het van belang dat binnen de gemaakte afspraken de ondernemer in deze tevreden is met het eindresultaat. Zoals wij de stukken lezen is het eerder aan de ondernemer toegezegd dat er 1850 vierkante meter commerciële ruimte gerealiseerd mag worden op de locatie Driehoeven. Het lijkt erg eenzijdig om van het college om hierop terug te komen. Tot zover. Dank u wel. De heer Barends. Voorzitter, ik heb met name een aantal vragen aan de fractie van samenwerking. De heer Den Oude heeft het ook al genoemd. Drie kwart jaar geleden nam het toenmalige college, bestaande uit Erik van der Dungen en Johan van der Brand, het besluit tijdens hun laatste BNW-vergadering om het uitwerkingsplan Driehoeven fase 2 op 0 vierkante meter te zetten. Met andere woorden, er zou geen bedrijfsruimte mogen worden gebouwd. En mijn eerste vraag is dan ook vanzelfsprekend: wat is er nou in die drie kwart jaar gebeurd? De samenwerking was collegepartij toen destijds en nog geen drie kwart jaar later zegt een andere woordvoerder, eigenlijk naar zijn fractiegenoot: jullie hebben dat toch niet helemaal goed gedaan. Dus dat is de eerste vraag. De tweede opmerking is deze. De heer Den Oude heeft het DTNP genoemd. En dat is het rapport op grond waarvan dat college toen destijds tot de conclusie kwam dat er geen ruimte was voor bedrijfsbebouwing. Op grond van de uitspraken in datzelfde DTNP-rapport. Ik heb niet gehoord dat er mensen vanavond inhoudelijk op de argumenten van dat rapport zijn ingegaan. Maar dat rapport zit uitstekend in elkaar. Waarom? Omdat het niet alleen een distributieplanologisch onderzoek omvat, een DPO, maar dat het verder ook bedrijfsactiviteiten, of dat nou detailhandel of andere activiteiten zijn, in een breder kader stelt. Namelijk de behoefte aan bedrijfsruimte, ook in de regio, ook samen met Oosterwijk. Bij een DPO, distributieplanologisch onderzoek, onderzoekt men, en dat heeft men toen gedaan, de diverse branches in een dorp aanwezig, hoe die zich verhouden met de vraag, met de behoefte. En dat is op allerlei vlakken uitvoerig gedaan. En men komt tot de conclusie dat de bestaande leegstand, ik citeer, zorgelijk is. Dat er dreigende verloedering
door die leegstand nu al op een gegeven ogenblik in een dorp als Haren is. Dat de leefbaarheid en duurzaamheid uitgangspunten zijn. Er is geen enkele onderbouwing door de initiatiefnemers van dit voorstel om aan te tonen dat die conclusies uit dat rapport onjuist zijn. Noodzaak tot verdere commerciële ruimte in Haren is nul. Je kunt elkaar op argumenten bestrijden en je kunt ook de argumenten gebruiken om te zeggen van dat is niet juist. Maar die heb ik niet gehoord. Het was een onafhankelijk bureau dat tot deze conclusies komt en dat tot in leven werd geroepen door de wethouders van de brand en van de dungen. En ik vind het ook dat ze, in tegenstelling tot vele anderen, een goed besluit toen hebben ze genomen. Ik vond dat knap. Het sprong er echt uit. Dan nog één opmerking. Er is gesproken, maar ik had het nog wat op die mystische gehouden, over een bestemmingsplan uit 2002. Ik zie dat dat bestemmingsplan in 2004 en 2005 nogmaals de aandacht heeft gekregen. En dat er ook in 2009 nog over het bestemmingsplan is gesproken. Dat is 17 jaar geleden, 10 jaar geleden. En dat betekent dat er nogal wat gebeurd is op het gebied van de detailhandel, op het gebied van de behoefte in een dorp aan het aantal bedrijfspanden, dat er een internetmarkt is gekomen die de verhoudingen, de winkelverhoudingen in een dorp volledig op zijn kop hebben gezet. Kortom, het getuigt mijns inziens van armoede om die periode, 17, 15 jaar geleden, als uitgangspunt te nemen en te zeggen van ja, dat is nou eenmaal toen afgesproken. Ik denk dat wij, en daar besluit ik mee, leefbaarheid en duurzaamheid van de dorpen met de bijbehorende voorzieningen in stand moeten houden, moeten versterken. Maar het is onzinnig om bedrijfsruimte te bouwen waar geen enkele behoefte aan is. Dank u wel. Ik kijk naar het CDA, de heer De Wert. Dank u wel, voorzitter. Ik wil op de eerste plaats de heer De Oude bedanken voor de historische uiteenzetting. Want daar kan ik dan op aansluiten. Vervolgens wel aangeven dat we als CDA ons verbaasd hebben over het feit dat juist samenwerking met een initiatiefvoorstel komt. Nog verbazer zijn dat ze zeggen, ja, je moet wel betrouwbaar zijn. Want inderdaad, 17 april 2018 nam het toenmalige college, vertegenwoordigd vanuit samenwerking en de VVD, het besluit op basis van een actueel onderzoek om een 0 vierkante meter op papier te zetten. En drie kwart jaar later stellen ze het eigen besluit feitelijk ter discussie. Dat vind ik dan niet echt helder en betrouwbaar richting de inwoners. Maar als inzichten wijzigen, moet je dat vooral doen. Dus er zal ook een vraag zijn, waar zijn dan die gewijzigde inzichten? Ik zal in 5 punten die verbazing toelichten, maar ook met name aangeven hoe het CDA erin zit. Eerste punt is dat 17 april laatste besluit van het toenmalige college was inderdaad om voor die 0 vierkante meter te gaan. En dat als opdracht doorgegeven heeft aan het nieuwe college. En daar een stevige, onafhankelijke, actuele onderbouwing bij aangeleverd heeft. Namelijk dat genoemde marktonderzoek. Een punt wat uiteraard bij het CDA hoog staat, bij meer partijen, leefbaarheid in dorpen en leefbaarheid en leegstand. Dat zijn twee woorden die vloeken. Dus wij zeggen van ja, als er zorgen zijn over leegstand en die worden door een onafhankelijk bureau actueel in 2018 neergezet en onderbouwd in tientallen pagina's. Ja, dan moeten we natuurlijk wel opletten om dat ter discussie te gaan stellen. We hebben ook zelf gekeken en ook gezien dat die leegstand wel degelijk in het dorp Haren
aanwezig was, is en ook steeds dreigt. Ik bedoel, we hebben de starterskantoren aan het Gildenpad gehad die nooit gevuld zijn. Voor en na de actionperiode heeft er ook een pand langs leeg gestaan. Dus er zijn best wel voorbeelden. En leegstand en leefbaarheid gaat niet goed, want dan verloedert slecht voor de beeldvorming of de beleving, et cetera. Het vierde punt, als het college dan in gesprek gaat met de ondernemer om te zeggen, goh, we kunnen wel praten over meer woningen. Ja, dat klinkt als muziek in de oren. Want woningbouw heeft lang stilgelegen en er is behoefte aan om gefaseerd extra woningbouw te organiseren. Waarbij je dus rekening moet gaan houden met categorieën, starters, senioren, et cetera. Dan het CDA-standpunt op dit punt. Het CDA is absoluut niet voor het procedures voeren. Daar hebben we zelfs zwaar tegen geageerd richting het vorige college. Maar als je dingen juridisch laat toetsen in een procedure, dan hebben wij zoiets, ja, dan wacht ook even de uitslag af. Dus wij zouden zeggen, wacht gewoon juridisch de uitslag af. Mag het college, in de verlenging van het vorige college, die 0 vierkante meter niet handhaven, dan moeten we vooral gaan praten, maar dat geeft meneer Kopal ook gelukkig heel goed aan, over de branchering. En mag het wel op nul gezet worden? Ja, dan vind ik, wacht nou eerst even gewoon, anders ga je vermengen, die juridische procedure af en ga dan kijken, zijn er dan dusdanig gewijzigde inzichten dat er op basis van actueel marktonderzoek nu dan wel gesteld zou moeten worden dat je verder zou moeten gaan dan die 0 vierkante meter. Tot zover eerste termijn. Dank u wel. Ik nodig wethouder Van Hal uit. Dankjewel, voorzitter. Ik zou graag op twee punten wat onder uw aandacht willen brengen. Op de eerste plaats procedureel en op de tweede plaats op de inhoud. Ik begrijp zojuist het inspreken dat begin 2017 een ommezwaai kennelijk heeft plaatsgevonden. Dus dat interpreteer ik als volgt, dat tot die tijd het min of meer een slapend bestaan geleden heeft. En die indruk heb ik, omdat de initiatiefnemer ja, niet direct aanstalden maakt om daar wat te realiseren. En dat dat toen kennelijk wel opborrelde en dat er toen een discussie ontstond met het college van moeten we dat zo wel uitvoeren. Dat heeft uiteindelijk geleid op 17 april 2018, ik was toen nog net geen wethouder, in het afwijzen van het uitwerkingsplan wat door de initiatiefnemer is gemaakt. In die periode tussen begin 2017 en 17 april 2018 is er een rapport gemaakt. En uit dat rapport is de conclusie getrokken dat het in het kader van de leefbaarheid en de duurzaamheid van het dorp Haren uiterst ongewenst is om nog meer commerciële ruimte toe te voegen. Dat het rapport met name aangeeft dat er al veel te veel commerciële ruimte is. Dus niet genoeg, maar veel te veel. Dat blijkt ook uit initiatieven die er zijn, ook van de heer Kopal, om commerciële ruimte om te zetten in woningen. En daarnaast wil ik graag die 1850 vierkante meter commerciële ruimte benutten. Dat is op zich zo goed recht. In april, mei, ik weet niet precies welke datum, maar vrij kort na onze aantreden heb ik een gesprek gehad, inderdaad, daar heeft de inspreker ook naar gerefereerd. In de overdracht is mij aangegeven dat is het standpunt tot nu toe. Nou goed, wij moeten dan het standpunt wel overnemen om op die manier door te gaan, dat hebben we gedaan. Maar dat standpunt lag er, we hebben geen nieuws verteld. Wij gaan door, hè. We hebben dat in het college besproken en we hebben gezegd, nou dat lijkt ons klip en klaar uit het DTMP-rapport blijkt gewoon dat het niet verstandig is om mee te werken aan. Tenzij wetgeving of zoals het genoemd wordt, betrouwbaarheid enzovoorts, dat vraagt. Uiteraard vind ik dat je als overheid betrouwbaar moet zijn. Maar ik ga ervan uit dat vorige college dat ook vond. Er is een info gemaakt door het vorige college, die is in mei in de raad voorgelegd door ons.
Ook stonden wij daar volledig achter, laat daar geen misverstand over bestaan. Daarin is heel helder aangegeven wat er tot dat moment gebeurd was en wat de bedoeling was om te gaan doen. Onder andere is daar aangegeven, nou dan gaan wij nu een uitwerkingsplan maken. En nou goed, met die uitgangspunten, de raad heeft dat geen enkele opmerking over gemaakt, voor kennisgeving aangenomen. Dat betekent dat we daarna ambtelijke capaciteit en geld ingezet hebben om dat uitwerkingsplan te maken. Dan verbaast het mij wel heel erg dat er op dit moment al gezegd wordt, ja jongens, dat laatste jaar waar je allemaal hebt zitten doen, dat is jammer voor het geld en de tijd die er allemaal ingestoken hebt, maar we gaan er nu toch net iets anders over denken als toen. Dat mag, maar ik vind het vreemd. Op de inhoud, 4000 vierkante meter, dat weet ik nog omdat ik ooit in de vorige eeuw en een klein stukje het begin van deze wethouder was in deze gemeente. Ik heb ook uitdrukkelijk die discussie meegevoerd, omdat toen al twijfel waren of die 4000 nou wel echt goed was voor het dorp Haren. Die is teruggebracht tot 1850. Nou, dat verhaal en die geschiedenis die is geschetst. De wereld heeft in die tijd niet stilgestaan. Het is nu 2019. Er is, denk ik terecht door het vorige college, die afweging gemaakt van, is dit wel goed voor het dorp Haren? En die conclusie van dat college was nee. En die conclusie delen wij, deel ik. Dat is onderbouwd door dat rapport wat genoemd is. Het gaat erom, en ik denk als je de kranten leest enzovoort, dat overal blijkt dat het aantal vierkante meters commerciële ruimte in Nederland veel te veel is. Dat er echt heel veel omgezet moet worden in woningen, omdat er overal veel te veel is. Dan is het de vraag, vind ik, of het gerechtvaardigd is en of het verstandig is om dat ook in Haren te doen, te meer daar onderbouwd is dat er al een teveel aan commerciële ruimte is. En natuurlijk zijn er afspraken en natuurlijk staan er een aantal zaken in waar je over kunt discussiëren. Voor mij is het niet klip en klaar, als we betrouwbaar zijn, dan staan we daar toe. Ook het vorige college niet, want anders hadden ze dat niet gedaan, daar ben ik van overtuigd. En afspraken die je maakt moet je nakomen enzovoorts. Maar de wereld verandert nogmaals. Het ligt op dit moment, want er is al bezwaar gemaakt. De bezwarencommissie heeft geadviseerd om het ongegrond te verklaren. Dat heeft het college ook gedaan. Je hebt het allemaal in de stukken kunnen lezen. Op dit moment ligt er een beroep bij de Raad van State. En ik zeg niet dat we geen enkel risico lopen dat we dat per definitie winnen. Maar ik denk dat het de moeite waard is om dat proces af te wachten in het belang van het dorp Haren. In het belang van het overdragen van een leefbare dorpskern. En niet een dorpskern die half leeg staat. Want dat is absoluut niet in het belang van de leefbaarheid in dit dorp. Dus een beroep op de Raad. Wacht het beroep op de Raad van State af. En afhankelijk daarvan weten we, nou, we moeten toestaan die 850 of wat minder of wat dan ook. Ik wil nog even terugkomen op het gezamenlijk plan ontwikkelen. Ja, natuurlijk doen we dat graag. We hebben daar ook de partijen voor uitgenodigd. Ik snap ook best dat ze het, als ze het niet eens zijn met de uitgangspunten, dat het dan lastig is om daarmee rond de tafel te gaan. Maar wij hebben wel uitdrukkelijk gezegd, je blijft uitgenodigd tot op de dag van vandaag en morgen en nog een hele tijd om met ons te kijken, maar wij vinden het in het belang van het dorp, wat ik al een paar keer gezegd heb, om geen commerciële ruimte toe te staan. Ja. Dank u wel. Dank u wel. Ik wil graag de pers wel verzoeken. We vinden het hartstikke fijn dat u er bent, maar om de ruimte hier in het midden niet te benutten. Dus ik wil mevrouw de fotograaf vragen om ietsjes verder terug te gaan zitten. Alsjeblieft. Ja. Er zijn nog een aantal vragen richting de indieners. Dus ik geef eerst de heer Den Oude het woord. Dank u wel, voorzitter. Een aantal vragen die herhaald worden, zowel door positief als CDA, als ook de wethouder die ernaar refereert. Enerzijds wordt er regelmatig gewezen naar het vorige college. Ik snap die opmerking. Ik snap ook, en dan moet u ook snappen, de andere tijd is tegenwoordig de tijd van dualisme.
We hebben nooit geen voorstel in de raad gehad waarin dit naar voren kwam. We hebben in mei 2018 de info aan de raad gehad waarin gesteld wordt dat we een nul vierkante meter gaan brengen. De tijd in de wisseling van een college naar een ander college. Nu wordt er gezegd, je hebt zo lang gewacht om daarop te reageren, want nu is het februari 2019, nu reageer je pas de aanleiding van het stuk uit december. Zoals u weet zit er een heel lang verhaal zit hier onder heel dit stuk. Er zitten heel veel bijlagen bij, er zitten heel veel stukken liggen onder waar je iets van kunt vinden en wilt vinden. En wat ons betreft was dat de trigger op het moment in december van gaat het wel goed? Is het wel wat we kunnen maken? En het is niet om aan te geven, luister, jullie maken nu in één keer een draai, want jullie college, jullie wethouders destijds, die hebben dit ook besloten. Nee, we hebben het nu als raad bekeken, als vanuit onze rol, onze functie, vinden we dit kunnen, kan dit, mag dit. En als we dan alle stukken lezen die we gezien hebben, dan is uiterst twijfelachtig of het kan en mag. De argumentatie die eronder gelegd wordt is met name, het plan is globaal, het is flexibel. Kan het wel? Maar als we dan stukken zien vanuit dit huis zelf, waarin letterlijk staat die 850 meter, daar kun je niet aan tornen. Dat is gewoon een gegeven. Het gaat om lancering, staat er letterlijk in. Als de juridisch advies, wat in de beantwoording staat, zelf sluit met dat de casuïstiek hierover, dus over dit onderwerp, of je dat moet beoordelen naar de goede ruimtelijke ordening, dat heel twijfelachtig is, dan vinden wij het ook twijfelachtig of we dat inderdaad wel zo kunnen maken wat wij doen. En dat is wat we namelijk aangegeven hebben in ons eerste punt van eerst was ons betoog. Vlak naar de schets van de historie. En ik vind dat heel zwaar wegen op dit moment. En ik snap dan ook de oproep van de CDA als wethouder. Wacht, de uitspraak is af van de hogere rechter. Die het echt weet hoe het zit. Mag je interpreteren? Ja. Meneer de recht. Ja, ik had twee vragen. Eerst het duale, dat snap ik niet zo goed. Het lijkt erop alsof in het vorige college de fractie niet eens was met de wethouder. Ik weet niet wat u doet met de wethouder, maar als u alles schaatsen voorbereidt met de wethouder, dan vind ik het raar systeem. Nee, maar wij hadden niet alle stukken van tevoren en gaan het dan in de raad. Nee, maar uit de raad gaan we overleggen met onze wethouder, ja. Maar we hebben niet over alle onderwerpen overleg met onze wethouder. En laat staan op dit onderwerp dus al niet. Dus in die zin. Nee, jij wekt een indruk dat er in 3 kwart jaar. Nee, door jullie wat veranderd is ten aanzien van het duaal systeem. Nee, door zowel is niet u, veranderd, was zowel door ook al u als door de heer Barends, als door de wethouder wordt gerefereerd aan het vorige college, dat onze partij dus een draai maakt in dit verhaal. Ik geef aan, dat is niet zo. Dat is op basis van dualisme, is dat absoluut niet. Meneer de Red, dat nou een tweede. Ja, de andere vraag was, kijk, wij zijn helemaal niet voor de procedures. Maar als je een procedure opstart, dan vind ik, en die loopt, dan vind ik het ook wel heel betrouwbaar dat je gewoon die uitspraak afwacht. Want nu lijkt het op dat jullie een oproep doen van ga even voor die uitspraak, maar iets bedenken, schikken, handje klap, weet ik het, in gesprek. Dan denk ik, wacht gewoon even die uitspraak af. Ja, heel mooi betoog. Meneer Den Oude. Ook heel mooi betoog. We hebben in december is het in de info van de raad gekomen. Op dat moment hebben we gezegd, luister, dit willen we gaan behandelen in de raad. Op dat moment komt het in februari in de raad als dat bepaald wordt. Op dat moment gaan we er iets van binnen, iets van zeggen. Dat in dit traject nu dus komt dat het in de raad van state is. Of dat het een rechtelijke procedure is. Snap ik. En dan kun je ook zeggen, luister, wacht die uitspraak af. Zoals de wethouder aangeeft en wat u ook aangeeft. Die overweging, die geeft net ook zeg, je zou dat best wel eens af kunnen wachten om een duidelijke inzicht te hebben. Ik geef alleen maar aan dat je dan volgens mij betrouwbaarder overkomt dan dat je nu zegt, we wachten die uitspraak niet af. We gaan zelf, los van die juridische uitspraak, maar dingen nu bespreken. Nee, maar u doet nu net... Mag ik u verzoeken om via de voorzitter te spreken? Ja, maar u... Ja, oké, dank u wel. Voorzitter. Ja. Meneer Den Oude. CDA, wij moeten wat vaak de wet nu voorkomen of wij bewust het traject van de Raad van State nu doorbreken. Terwijl wij eigenlijk duidelijk zeggen, in de info in de Raad is in december geweest. Op de aanleiding daarvan hebben we gezegd, we dit in de Raad behandelen. Het is nu in de Raad, dus nu kunnen we daar uitspraken over doen en kunnen wij er iets van vinden. En als reactie erop heb ik gezegd, van, misschien is het wel heel verstandig om die uitspraak van de Raad van State af te wachten. Ja, voorzitter, of het nu bewust is of onbewust, dat vind ik niet zo boeiend. Wij adviseren gewoon om die uitspraak even af te wachten. Ja, volgens mij zit u beide op redelijk dezelfde golflengte. Ja. Ik kijk naar de heer Barends. Moment. Oh. Sorry. Eerst de heer Barends, geef ik even het woord. Ik heb slechts 3 korte opmerkingen. De eerste is die opmerking over de tijd. Dat de heer Den Oude pas later kennis heeft genomen
van bepaalde stukken. Ik wijs hem erop dat op 31 mei 2018... desbetreffend rapport waar ik uitgeput heb en wat buitengewoon interessant is voor deze kwestie. Voorzitter. Ja, voor mij, Jos Baart in eerste termijn bij monden voor progressiviteit na de vraag stelt, met name ook voor dit rapport. Aan Aasta ben ik bij beneden. Ik wil daar graag dadelijk beantwoorden. Nee, maar ik krijg ondertussen nieuwe vragen voor. Nou, dan even de vraag. Heeft u dat rapport op 31 mei aan de orde gesteld in deze raad? Toen dat dus inderdaad aan de orde kon komen. Meneer Baarns, ik denk dat het verstandig is om de heer Den Oude zijn betoog nog even af te laten maken. Want wellicht dat uw vragen daarin aan de orde komen. De heer Den Oude. Voor mij heb ik er net al iets van gezegd dat het in de termijn was. Dat het in de college op 17 april is geweest. 19 april nieuw college. In mei stond het de eerste keer op de raadsgrens info aan de raad. Er zat inderdaad toen het rapportage bij. Ik heb gezegd, er zit veel meer onder. Er zit veel meer achter, dat hele stuk. Op dit moment, we hebben in december hebben wij een besluit genomen van luister, er zit zoveel achter, we willen dit graag in de raad behandelen. Ik heb voor me net al precies hetzelfde antwoord. En dat is mijn antwoord hier op die vraag. Dan toch. Nou, dan beperk ik me. Meneer Barends, dan toch. Ik laat eerst even Oké. Dan toch, het tweede deel van mijn betoog ging over de vraag, de afweging die je moet maken. Enerzijds de betrouwbaarheid van de overheid, anderzijds het rapportage die je erin zag gelegd. Die is een afweging die je inderdaad persoonlijk moet maken, volgens mij, of in het geheel moet maken. Wij hebben gezegd, DGNP, volgens mij is het rapportage, geeft aan, er is veel commerciële ruimte in de gemeente. Nog meer erbij betekent eigenlijk dat je te veel commerciële ruimte in de hele gemeente hebt. Dat is de conclusie van het rapport. Alleen, we zitten hier op dit stuk op het gebied van ruimtelijke ordening. Het is niet gezegd, als er geen commerciële ruimte in de gemeente bijkomt qua onderzoek, dat daar geen rechten op zijn voor een ondernemer die rechten heeft om daar commerciële ruimte op te richten. Het is niet gezegd, als daar commerciële ruimte komt en dat heeft gevolgen voor een branche in deze gemeente, of heeft gevolgen op concurrentiepositie voor een ander, dat dat niet zou mogen. Alleen nu wordt gedaan of dat rapport heilig is en dat je daarmee dus mag zeggen dat iemands rechten die je in het verleden afgesproken hebt, dat die nou niet meer gelden, dat dat niet meer kan. En daar hebben wij onze grote twijfels bij. En dat is ook wat wij niet rechtvaardig vinden ten opzichte van de ondernemer. Daarbij wordt aangekoppeld de leefbaarheid van het dorp, want dat zou leegstand veroorzaken en we willen zo graag huis bouwen op dat stuk grond. De enige manier om daar snel huis te krijgen is om een overeenstemming te krijgen met de ontwikkelaar en de ondernemer die daar zit. En volgens mij moet je daar dus mee in gesprek en daarmee moet je met de gegevens die je hebt, onder andere dit rapport, proberen met die man, met die ontwikkelaar in gesprek te gaan en in gesprek te blijven om te zorgen dat we daar iets krijgen wat we misschien met z'n allen achter kunnen staan. Maar alleen op basis van dit rapport te zeggen, want het kan zomaar niet. En we zijn eenzijdig zeggen, we gaan naar 0 vierkante meter. Kan in onze ogen niet. Ik kijk even naar de heer Barends. Ja, ik begin pas als de heer Den Oude af. Dan kijk ik weer naar de heer Den Oude. Ik heb hier nog straalband. Wil de ondernemer dit wel? Moment. Ja. Dadelijk. Ja, de heer Barends. Ja, ik kan heel kort zijn. Dat zal ik ook doen. Er zijn twee besluiten genomen. Eén is van april 2018. En dat rapport dat dateert uit 31 mei 2018. Als u het over een betrouwbare overheid hebt, dan ga ik ervan uit dat je respect hebt voor een besluit van BMW en je dat niet op een gegeven ogenblik zonder argumentatie een half jaar later diametraal verwerpt. Voorzitter, dat is maar, één. Sorry, sorry. Wacht, meneer Den Oude. Ik merk wel dat ik een behoorlijke argumentatie eronder gelegd heb. En u zegt u zonder de argumentatie, dat kan ik niet. Nee, sorry. Maar goed, heel goed. Dat is een kwestie van de interpretatie. Ik vond de uitleg mager. Dan het verhaal over het duaal.
Het heeft niks met dualiteit te maken. Ik accepteer dat samenwerking jarenlang in de collegestoelen heeft gezeten. En nu in de oppositie. Maar dat betekent niet dat je hele rare standpunten binnen een half jaar kan innemen. Volgens mij dan... Sorry voorzitter, sorry, maar dit gaat echt... Dit staat echt... Het is nou te ver. Ik vind dat een raar standpunt. Heren, ik hoor de heer Barends volgens mij hetzelfde zeggen wat ik hem net heb horen zeggen, maar dan in bewoordingen die ik in deze raad liever niet gebruik. Merkwaardig. Dus ik, het is merkwaardig. Dat lijkt me al beter, maar heeft u nog nieuwe punten, meneer Barends? Ja, want de laatste opmerking is die van het CDA komt. Die zeggen gewoon, wacht de procedure af. En dat is ook een antwoord op datgene wat de advocaat naar voren heeft gebracht. En dan horen we wel of we verkeerd zitten als raad of niet. Maar nu, op grond van deze motie, of wat is het? Het is een initiatiefvoorstel. Daarop vooruitlopen, dat lijkt me volstrekt overbodig. Dank u wel. Volgens mij heeft de heer Den Ouder daar zojuist richting het CDA ook op gereageerd. Dus ik kijk even rond of er nog andere punten zijn. Meneer Den Ouder. Wachtgraaf staat af. Ja, je wilt dus een rechtelijke procedure eerst laten voeren en dan gaan kijken wat gaan we doen. Dat kan me voorstellen. Omdat je niet weet wat nou op Zuidrecht geldig is of niet, kennelijk. Maar waar het uiteindelijk om gaat, is dat je er met een gezamenlijkheid natuurlijk uitkomt. Dat is heel simpel. En dat neemt niet weg. En voor mij bood de wethouder dat ook aan. En voor mij gaf ook de advocaat van Kopalde aan. We willen graag in gesprek. En we houden met alle kennis en know-how die er ligt, waaronder het rapport van DTNP, ga elkaar alsjeblieft niet alleen voor de rechtszaak proberen te bestrijden, maar ga alsjeblieft met elkaar tot een plan komen waar we met z'n allen iets aan hebben. Ja. En waar de ondernemer zelf ook zo'n goed gevoel bij heeft. En niet alleen de gemeente. Helder. Volgens mij zitten, als ik dit zo hoor, zitten de meeste partijen wel redelijk op dezelfde golflengte. Kijkend naar het besluit, zou ik u als raad een suggestie willen meegeven. Wij willen heel even kort schorsen, of dat mag. Dat mag, uiteraard. Voor hoe lang? 2 minuten. 2 minuten. Nou, dat kan. 5. 5 minuten schorsing te vergadering. Moet ik dan zeggen? Ja. Dan geef ik graag het woord aan het CDA, want zij hebben de schorsing aangevraagd. De heer De Wert. Ja, dank u wel, voorzitter. De schorsing aangevraagd, volgens mij alle partijen even kort gesproken. En op zich wel eenduidigheid erover met de volgende formulering. Dat we graag willen dat de uitnodiging tot gesprek vanuit het college open blijft staan voor de ondernemer. Dat de raad de uitspraak van de Raad van State af wil wachten. En daarna geeft de raad het college kaders mee. Punt. Dus dat wilt u als mondeling amendement indienen bij het voorstel, begrijp ik? Ja, als dat zo heet. Dat heet zo, inderdaad. Ik vraag even aan de griffier om voor iedereen en aanwezig even het mondeling amendement te herhalen, zodat we allemaal zeker de goede tekst voor ons hebben. Griffier. Ja, het besluit gaat dan luiden. Ik probeer het even wat. Vanuit rollen en verantwoordelijkheden in gesprek met de ondernemer over het uitwerkingsplan Driehoeven. De uitnodiging te laten blijven staan, zeg maar, om het gesprek aan te gaan. Daarna de uitspraak van de Raad van State af te wachten. En na de uitspraak van de Raad van State als raad het college kaders meegeven om het vervolggesprek aan te gaan met Kopal. Ja. Dank u wel. Is dat helder voor iedereen? Ja? Dan gaan wij over naar de besluitvorming. En dan breng ik eerst het zojuist mondeling ingebrachte amendement in stemming. Ik kijk naar samenwerking. Voor. VVD. Voor. Progressief 96. Voor. En CDA. Voor. Dan is het mondeling amendement aangenomen. En dan gaan we over naar het voorstel zoals het zojuist dus geamendeerd is. Samenwerking 95.
het voorstel. Samenwerking 95, het voorstel. Bent u daarmee akkoord? Besluit inclusief amendement. Oh ja. Ja, voor. Dank u wel. VVD? Voor. Progressief? Voor. En het CDA? Voor. Dan is dat ook aangenomen. Dank u wel. Dan gaan wij over naar het volgende punt op de agenda. En dat is het raadsvoorstel inkoop specialistische hulp WMO. En daarvoor geef ik het woord aan Samenwerking 95, de heer Van Sprang, denk ik. Ja, dankjewel voorzitter. Goed, het voorstel ligt voor om het budget voor de specialistische hulp te verhogen. Goed, we hebben er in het raadsplein al uitgebreid over gesproken. Goed, natuurlijk vinden wij dat we middelen moeten vrijmaken om de zorg aan onze inwoners van onze dorpen te waarborgen. Prima voorstel, maar we willen wel een aantal dingen meegeven aan de wethouder. We lezen in het voorstel over pilots. Wij vinden een warme overdracht van onze inwoners belangrijk en willen de wethouder graag meegeven of het ook mogelijk is om binnen die pilots organisaties uit de nieuwe regio mee te laten doen, zodat je in het jaar 2020 een warme overdracht op die manier kan organiseren. En daarnaast willen we als aandachtspunt nog meegeven dat we ervan uitgaan dat dit geld bedoeld is voor zorg voor onze inwoners en niet om de overheid van organisaties te spekken. En we willen de wethouder vragen om daar scherp op te zijn. Dank je wel. Dank u wel. De heer Stark, VVD. Dank u wel, voorzitter. Tijdens het raadsplein vond een enigszins ongemakkelijke discussie plaats over dit onderwerp. En toch gaan wij een poging wagen om hier, zonder al te vaag te zijn, aan te geven wat we van dit voorstel vinden. We zijn er ons terdege van bewust van het feit dat we hier in samenwerkingsverband handelen. En dat we uiteindelijk geen andere keuze zullen hebben dan de verhoging bij te dragen aan de inkooprekening. Maar toch, voor ons is het op voorhand verhogen van een bijdrage geen garantie tot succes. In zoverre dat wij de stellige overtuiging hebben dat niet nu al kan worden uitgestoten dat er volgend jaar bij de jaarrekening alsnog een naheffing wordt gepresenteerd. Laten we helder zijn. Ook de VVD vindt dat, dat het belang van degenen die specialistische hulp nodig hebben, deze moeten krijgen. Daar willen we niet moeilijk over doen. Maar voor ons gaat het gevoel op dat de voorweg naar de sluizen open, waarbij we dit jaar op jaar op voorhand en ook naar de hand een verhoging krijgen voorgeschoteld. Dat is denk ik niet de bedoeling. Slim begroten doe je binnen de marges die je hebt. En als je de marges op voorhand gaat oprekken, rekt de begroting gewoon mee. Bovendien kennen we dit soort samenwerkingsverbanden maar al te goed. Als partij vinden we dan ook dat de gelden zoveel mogelijk bij de zorg terecht moeten komen. En niet zoals meneer Van Sprang ook zei, bij de overheid. Nu het voorliggende voorstel geeft ons dus ook weinig vertrouwen dat deze verhoging terechtkomt waar die terecht moet komen te staan, en dat is bij de zorg. Daarom zijn wij, ook al beseffen we ons zeer zeker dat we uiteindelijk toch gaan moeten geloven, tegen dit voorstel. Dank u wel. Progressief, de heer Assink. Dank je wel, voorzitter. Ja, in de inleiding kun je lezen dat er diverse gemeentes of verschillende gemeentes erbij betrokken zijn om samen deze specialistische hulp van de grond te krijgen binnen de WMO. En ieder jaar wordt het budgettair kader vastgesteld. En dan kan er van jaar tot jaar kan er verschillen, maar je kunt vooraf nooit zeggen van hoeveel hulp dat je op jaarbasis nodig hebt. Want we worden met z'n allen steeds grijzer. En er wordt steeds meer hulp. En ik ben zelf het voorbeeld ervan, dus vandaar dat ik dat zeg. Maar dat geeft wel aan wat er speelt. En als je kunt het bijna dagelijks in de krant lezen wat er nodig is aan hulp. En daar is dit een onderdeel van. En je moet je, en dat is het beoogde effect wat erin staat, je moet je conformeren aan de solidariteit binnen de regionale samenwerking van de WMO. En dat zit erin als je dat met verschillende gemeentes afspreekt met elkaar. Dan ben je ook verantwoordelijk voor elkaar en zorgen dat die zaken goed geregeld worden. En het is maar de vraag als je in 2019 dat tekort in de begroting aanvult, of dat op het einde voldoende is. Want daar zal er aan liggen hoeveel vraag is er en met name de zorg met de stijgende kosten. Want als er veel vraag is en er zijn weinig mensen die de zorg kunnen verlenen, dan ken je het effect, hè, want dat is marktwerking, dan stijgt de prijs.
is niet te hopen, maar het is hetzelfde als wat de heer De Oude net zegt, meneer Versprang net zei, zorg dat deze hulp bij de mensen terechtkomt waar die moet zijn, en niet dat die bij de mensen in de zakken verdwijnt, die het eigenlijk, die wel zorg verlenen, maar zorg dat het op de goede plek terechtkomt bij de mensen die echt die zorg nodig hebben. Dank u wel. Dank u wel. Mevrouw Bijns. Dank u wel, voorzitter. Het CDA die heeft geen zicht op de hoogte van de bedragen. En wij vragen daarom aan de wethouder wanneer een evaluatie komt over die WMO. En niet alleen over de bedragen, maar ook waaraan die is besteed. En natuurlijk gaat het erom dat er goed wordt gezorgd voor de cliënt. En dat ze daar hun uiterste best voor doen. Ja, daarover hebben we absoluut geen twijfels. Maar wij moeten als raad ook onze controlerende taak uit kunnen oefenen. Met 6 gemeenten wordt de specialistische hulp ingekocht. En het solidariteitsbeginsel staat in de overeenkomst van deze gemeenschappelijke regeling. En daarin zullen we ons moeten conformeren. Vooraf of achteraf budget verhogen, eens komt de vraag. Tot zover. Dank u wel. Dan nodig ik wethouder Verschuren uit voor de reactie. Ja, kan ik. Dankjewel. Volgens mij staat alles nu helemaal klaar, wethouder Verschuren. Ja, ik ben helemaal op hoogte. Goed, dankjewel, voorzitter. Ja, u heeft een aantal vragen gesteld. De heer Van Sprang, u heeft het over pilots en warme overdracht. Ik denk dat we dat in het volgende agendapunt mee moeten nemen. In het kader van de centrumregeling en de inkoop voor naar 2020. Want daar hoort eigenlijk uw vraag thuis. Omdat u het heeft over organisaties uit de nieuwe regio. Daar kom ik, als u straks nog een keer stelt, dan kom ik daarvoor terug. Ik onderschrijf dat geld inderdaad naar de zorg voor inwoners zou moeten gaan en niet naar organisaties. Wij nemen dat ook regelmatig mee terug bij de overleggen die wij voeren met de andere gemeentes over dit onderwerp. En daarvan geeft eigenlijk ook VVD en eigenlijk iedereen die kaart dat aan. Dus ik kan dat alleen maar onderschrijven, ga ik ook niet weer spreken. De heer Stark, u vindt het verhogen van de bijdrage geen succes. Ik kan inderdaad ook niet uitsluiten dat er geen verhoging gaat komen. Mijn antwoord zou zijn, niet dat we allemaal grijzer worden, dat kan misschien wel, maar we zitten natuurlijk ook wel met het gegeven dat we het programma Langer Thuis kennen. Dus als onze senioren, en ik hoor er zelf volgens mij ook al wel bij, bijna bij, blijven gewoon langer thuis wonen. Dat betekent dat je dus in het kader van de WMO daar ook steeds meer uitgaven aan zult moeten spenderen. En ja, ik kan dat niet omdraaien. Dus we proberen wel daar interventies op uit te zetten, zodat mensen toch minder gebruik nodig hebben van de WMO, waar men recht op heeft en wat nodig is, dat krijgt men ook. Maar in het kader van preventie zouden we misschien nog kunnen voorkomen dat mensen echt die hulp nodig hebben. Maar dat is uiteraard geen garantie. Daarnaast is het zo ook dat de eigen bijdrage van de huishoudelijke hulp vanuit het Rijk voor iedereen gelijkgesteld is. En ook dat zou nog best wel eens kunnen, dat we daar meer uitgaven voor de WMO voor gaan krijgen, voor de inzet van de huishoudelijke hulp. Dus ik kan dat niet garanderen. Het was in ieder geval wel de bedoeling om ervoor te zorgen. En in principe zou de bedragen die genoemd zijn, zouden het dekkend moeten kunnen maken, maar ik ga u echt geen garantie geven. Kan ik ook niet. Jammer als u dan tegen het voorstel stemt, want het is wel voor onze inwoners en voor de kwetsbare inwoners. En daar ben ik wel blij mee dat u dat onderschrijft.
Even kijken. Op de opmerkingen van de heer Assing ben ik volgens mij nog heel teruggekomen. Zorg hoort, het geld dient bij de zorg voor de mensen terecht te komen. En inderdaad, mevrouw Bijns. Af en toe valt er wel eens wat weg. We werken inderdaad in de samenwerkingsverband, de gemeenschappelijke regeling met 6 gemeenten samen. En in het kader van solidariteit moeten we daar soms ook bij aansluiten. Het solidariteitsprincipe wordt overigens losgelaten in 2020. Dus dat komt dan straks ook weer terug bij het volgende agendapunt. Maar dat wordt losgelaten vanaf 2020. Dus dat zou mogelijk een voordeel voor ons op kunnen leveren. Maar ook daar ga ik me niet op vastpinnen. Als ik dat goed vind. Dank u wel voor uw beantwoording. Ik heb mevrouw Bijns ook nog een vraag horen stellen wanneer we een evaluatie kunnen verwachten. Een evaluatie? Deze heb ik even gemist. Ja, een evaluatie mevrouw van... Bijns, wilt u uw vraag verduidelijken? Ik vroeg om een evaluatie waar de bedragen naartoe gaan en dus ook waaraan ze besteed zijn en hoe hoog die bedragen zijn. Dus een evaluatie van de WMO. Ja, dank u wel. De wethouder. Zodra de centrumgemeente dat voor ons inzichtelijk heeft kunnen maken, sluiten wij dat met u kort. Wanneer verwacht u dat? Dat weet ik nog niet. Goed. Ik weet het niet. Dank u wel. Dan gaan wij over naar de tweede termijn. Ik kijk even rond of daar behoefte aan is. Nee? Dan gaan wij over naar de besluitvorming. En dan begin ik bij samenwerking 95. Voor. Dank u wel. VVD. Tegen. Dank u wel. Progressief. Voor. Dank u wel. En het CDA. Voor. Dank u wel. Dan is dit voorstel aangenomen. En dan blijven we in het sociaal domein. We gaan naar het raadsvoorstel over de centrumregeling jeugdhulp Noordoost-Brabant 2020 en centrumregeling WMO Meierij 2020. En ik geef als eerste het woord weer aan de heer Van Sprang namens samenwerking. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik heb net mijn kruid al een beetje verschoten. Dat komt omdat we ze in het raadsplein samen behandeld hebben, dus mijn aantekeningen stonden nog op 1 pagina. Dan gaan we naar de VVD. Nou ja, goed, het is natuurlijk heel jammer dat die lokale inkoop dat niet gelukt is, maar logisch dat we bij de centrumregeling aansluiten. En ja, onze opmerking van net die geldt nog steeds, dus wij zouden het heel erg een goed idee vinden als we bij de pilots en de open house regeling gebruik kan worden gemaakt van organisaties uit de nieuwe regio, zodat er een warme overdracht plaats kan vinden. Tot zover. Dank u wel. En dit is echt een opmerking, neem ik aan. Hè? Niet... Ja, geen vraag. Net was het een vraag en nu is het een opmerking. Ja. Dank u wel. Dank u wel, voorzitter. VVD. Dank u wel, meneer de voorzitter. Allereerst wil ik graag aangeven dat we blij zijn dat zolang de gemeente Haren bestaat, dat er een eenduidig beleid wordt gevoerd voor alle dorpen. We waren, we zijn en we blijven van mening dat de gemeente Haren in dit opzicht 1 juridische entiteit vormt en dat gelijkheidsbeginsel een groot goed is. Wat we in oktober al hebben aangegeven is dat we wel voorstander waren van de richting die werd voorgesteld. Het is namelijk jammer dat de regio ons enigszins heeft teruggefloten daarin. Graag willen we hierbij onze waardering uitspreken voor de vasthoudendheid van de wethouder, bijgestaan door de burgemeester en collega's uit Boksel, Siemens Gestel. We zien in het voorstel dat nu voor ligt en gedragen wordt door de regio een aantal punten terug die voor ons zeer van belang zijn. Deze worden nog eens extra benadrukt in de beantwoordingsbrief vanuit de regio, die we als integraal onderdeel van het besluit zien. Het feit dat Haren op voorhand een uitzonderingspositie krijgt en de rekening voor 1 jaar aangaat, kan straks bij de ontvlechting gedoe voorkomen. Hier kan dus nu, bij het aangaan van de regeling, al op voor de voorgesorteerd en geanticipeerd worden. Wat ons betreft biedt de open house sympathiek en de ruimte die geboden wordt voor de lokale pilots mogelijkheden om tevens voor te sorteren op die splitsing van de gemeente. Waarbij Haren en Biezenmortel straks onder een andere centrumregeling gaan vallen. We roepen de wethouder dan ook op om straks in 2020 ook volop gebruik te maken van die mogelijkheden. Juist om te voorkomen dat er bij het moment van opsplitsing dat er dan praktische problemen ontstaan bij de jeugdzorg en bij de WMO. Tot zover. Dank u wel. De heer Assink.
Dank u wel, voorzitter. Ja, ik kan me nog herinneren in Boksel toen dit aan de orde kwam, waar we met verschillende gemeenten bij elkaar zaten, dat ik vraag zit aan de wethouder van Boksel, wat voor een gevoel hebt u nu? Bent u nu tevreden over hetgeen wat je af hebt kunnen spreken in deze regeling? Die wethouder moest daar wel even over nadenken. En ja, ze zei, ik heb er in het begin van moeten huilen, omdat we teruggefloten zijn door de centrale regeling. Want ze wilden het met 3 gemeentes het apart gaan doen, maar het werd niet toegestaan. Zelfs onder dreiging van die minister, want die heeft gezegd, als je dat toch gaat doen, dan grijp ik in. En er worden andere maatregelen genomen. En ze hebben daar best over onderhandeld. En op zich is eigenlijk het beste wat eruit kwam, dat is die open house regeling die erin zit. En die open house regeling, dat betekent dat er op dat gebied zoveel mogelijk lokale ondernemers mee ingeschakeld kunnen worden om hier zorg en de zaken te regelen en elkaar te verlenen aan onze inwoners die dat nodig hebben. En dan zeggen ze wel, was je tevreden met hetgeen wat je nu uit hebt kunnen halen? En dat is het enige wat ze daar nog hebben kunnen regelen. En in principe zeggen ze, kunnen we daar nog best trots op zijn, want anders hadden we helemaal niets gehad. Dus in die zin zijn we daar blij mee dat dit geregeld is. En dan verder, ja goed, er zit een afspraak in dat als Haren straks niet meer zelfstandig is, dat ze uit kunnen treden. Dat die zaken goed geregeld zijn, dat daar geen verdere kosten bij zitten van de ontvlechting. En tot zover, voorzitter. Dank u wel. Mevrouw Bijen, CDA. Ja, dank u wel, voorzitter. Het besluit van 25 oktober komt dus te vervallen en nu is er een nieuw voorstel. En het CDA heeft op het raadsplein aan de wethouder gevraagd om een cijfer te geven aan dit nieuwe voorstel. En dat klinkt een beetje raar, heeft ook te maken met gevoel. Want in bijlage 6, dat is de oplegger van de regio Noordoost-Brabant, er staat immers dat de gewenste inhoudelijke vernieuwingen nog onvoldoende zichtbaar zijn. En de regionale samenwerking is onvoldoende slagvaardig doordat de nodige condities niet op orde zijn. Maar wel een sterkere onderhandelingspositie richting aanbieders van jeugdhulp. Maar wat ons zorgen baart, dat zijn ook de financiën. Er is nog niet veel duidelijk. Lokale uitvoeringskosten, voorbereidings- en implementatiekosten, de regionale aanbesteding van de zorg in natura, die kosten die zijn nog niet duidelijk. Maar met een 7,5 dat de wethouder ons toen heeft gegeven, zijn wij tevreden. Want wij hebben er vertrouwen in dat er goed is onderhandeld. En dat blijkt, zoals de andere partijen er ook over denken, mede omdat de gekozen inkoopsystematiek van open house, dat blijkt nou een nieuw woord te zijn, maar goed. Maar ook van meerdere, ook kleinere lokale zorgaanbieders gebruik kunnen maken. En natuurlijk is dat nog beter voor onze dorpen Haren en Biezenmortel. Want dan kunnen ook zorgaanbieders uit Oosterwijk en Tilburg daaraan meedoen. En dat alles om de overgang naar de splitsing te versoepelen. En ja, het CDA gaat voor het realiseren van toegankelijke, kwalitatieve en betaalbare zorg aan inwoners. Indien zij die nodig hebben, zoals onder het kopje duurzaamheid in het voorstel staat. Dank u wel. Dank u wel. Dan nodig ik wederom wethouder Verschuren uit. Voorzitter. Ja, de centrumregeling. We hebben er tijdens het raadsplein al inderdaad even over gehad. Ik heb er inderdaad een cijfer gegeven. U zei 7,5. Volgens mij heb ik hem ook nog 7,5-8 genoemd. Dus laat het maar 7,5 houden. Er is natuurlijk het een en ander over uitgegaan. Ik heb u ook uitgelegd dat wij door dat dal zijn gegaan en daaruit zijn gekomen. En uiteindelijk er ons bij neergelegd en ook de positieve elementen daarvan meegenomen hebben. Ik ben blij dat u daar nu ook al aan achter staat en de zorg voor de jeugd daarmee goed kunnen inregelen. De heer Van Sprang, u geeft aan die warme overdrachten in het kader van de pilot. Eigenlijk hebben een aantal mensen het daar wel over.
Dat willen we ook gaan doen. Vanaf 2020 hebben we gaan deze centrumregeling aan voor alle dorpen. En we zijn op dit moment aan het kijken of we vanaf 2020 de indicatie voor de dorpen Haren en Biezenmortel zelf kunnen doen. Maar dat we de inkoop zoveel mogelijk alvast, zeker voor langdurige zorg, bij Hart van Brabant in zouden kunnen kopen. Daarvoor zijn in het kader van de herindeling zijn een aantal werkgroepen lopende. Een daarvan is het ontvlechten van het sociaal domein. En daar wordt hard aan gewerkt aan een voorstel. En ik hoop daar in maart bij u mee terug te komen. Dat moet namelijk ook nog in de stuurgroep van de herindeling afgetikt worden. Ik ben er ook in onderhandeling met de wethouders of in gesprek daarmee. Althans, ja, als ik daar een afspraak mee heb. Even kijken. En dat betekent dus, ja, we kunnen dat in de vorm van een lokale pilot doen, maar die, ja, dat wordt in ieder geval besproken met beide regio's. Ja, en inderdaad, in het kader van de open house proberen we de lokale zorgaanbieders in te schakelen, daar die in ieder geval gecertificeerd zijn. Mevrouw Bijens, u geeft aan, de financiën zijn inderdaad nog niet duidelijk, dat klopt. De inkooporganisatie die wordt op dit moment opgebouwd door de Centrumgemeente Den Bosch. Dat wordt een aparte inkooporganisatie, die wordt niet geheel losgekoppeld van Den Bosch, maar die wordt wel apart ingeregeld, zodat degenen die de inkooporganisatie doen niet gebonden zijn aan andere taken binnen de Centrumgemeente. Er is een projectplan inkoop en daarin zal het financieel kader beschreven worden. En daar komen we ook bij u op terug, bij u in de raad. Ik ben blij dat u met z'n allen in ieder geval voor die toegankelijke zorg prevaleert. En dat we met z'n allen kunnen gaan kijken hoe we dat op een goede manier kunnen blijven organiseren voor onze jeugd. Dank u wel. Is er naar aanleiding van de reactie van de wethouder of de eerste termijn nog behoefte aan een tweede termijn? Kijk even rond, ik denk het niet. En volgens mij kunt u ook allemaal instemmen met het voorstel. Ja? Dan is dat hierbij aangenomen. Dan gaan we door naar het volgende agendapunt. En dat is het raadsvoorstel verordening BRP, de basisregistratie personen. Gemeente Haren 2019. Ik kijk even naar samenwerking 95. Akkoord. VVD. Akkoord. Progressief. Nou, ik heb alleen een opmerking, voorzitter. Er is veel te doen op de wet op de privacy. En hoe je het ook kijkt van alle kanten. Maar aan de andere kant, en ik heb er van de week een heel stuk op tv gezien, wat mensen allemaal tentoonspreiden over hun eigen identiteit en over hun eigen privacy. En hier wil ik gewoon oproepen van, hier moet je rekening houden met de gegevens, maar de particulier zelf, die strooit op alle sociale media met al zijn gegevens. En als er dan een keer iets gebeurt, dan beginnen ze te piepen, want dat mag niet en dat kan niet. Maar ze hebben het zelf openbaar gebracht. En verder zijn wij het meteen met dit stuk, voorzitter. Waarvan akte, dank u wel. Het CDA? Het CDA was een hamerstuk. Dank u wel. Ik kijk even naar de wethouder, maar nee. Dan constateer ik dat u alle akkoord bent met het voorstel. En dan gaan wij over naar de kadernota 2020 van het Brabants Historisch Informatiecentrum, oftewel BHIC. Samenwerking 95. Ja, dank u wel, voorzitter. Onze opmerking gaat over dit punt en ook over de twee volgende agendapunten, want het gaat over zienswijzes. In dit geval bij HIC wordt er gezegd geen zienswijze. Wat samenwerking 95 betreft, komt er bij elke zienswijze die we nu uit laten gaan een korte alinea verwijzend naar de toekomst. Niet om mede te deel dat wij gaan opsplitsen, dat weet iedereen, maar dat heeft consequenties. Om het bij HIC als voorbeeld te pakken. Het dorp Haren komt onder Oosterwijk. Oosterwijk heeft straks waarschijnlijk het archief van de gemeente Haren, van de huidige gemeente Haren. Maar het archief van Oosterwijk zit in Tilburg. Nou heb ik geen enkele vrees dat dat allemaal op zijn kop gegooid zal worden. Maar daarom lijkt het me heel verstandig dat wij als gemeente aangeven dat wij bij de begroting voor het komend jaar
In dit geval van BHIC, en dat geldt ook direct voor de Omgevingsdienst en ook in principe ook voor VSD, terug kunnen vinden wat de consequenties zijn op dat gebied en dan ook vooral richting de financiën, zodat wij in de begroting van 2020 ook kunnen lezen als dat voor 20 en de opvolgende jaren grote financiële consequenties heeft. Volgens mij heel belangrijk om dat als raad van de gemeente Haren in elke zienswijze op te nemen. En even voor de helderheid, want u constateert zelf, er wordt hier geen zienswijze voorgesteld, maar u geeft dit mee aan de wethouder voor de overleg. Of u stelt... Nee, ik zou in dit geval van de BHIC dus voor willen stellen wel een zienswijze te doen met één alinea. Wat zijn de consequenties financieel met het oog op de toekomst? Dank u wel. Dan kijk ik naar de VVD. Soms was het een hamerstuk. Progressief. Hamerstuk, CDA. Hamerstuk. Dank u wel. Dan nodig ik wethouder Blom uit om te reageren op het voorstel van de heer Van der Brand. Dank u wel. Ik ging even tegen het opstapje aan. U stelt voor om een eigen zienswijze in te dienen wat de consequenties financieel zijn met oog op de toekomst. In het herindelingsproces is voorzien dat alle gemeenschappelijke regelingen, dat wij daarmee in gesprek gaan om te kijken wat de consequenties zijn en hoe we dat gaan afhechten. Dus... als u als raad daar een zienswijze in wil dienen, prima. Maar dat wordt al voorzien in het herindelingsproces. Dank u wel. Maar de heer Van der Brand. Concretiseren. Natuurlijk, dat weet ook iedereen dat speelt en gaat. Maar kan ik in de begroting die wij net voor de zomer krijgen van bijvoorbeeld de BHIC, maar het geldt dus ook voor de anderen, kan ik daarin lezen in de begroting wat de consequenties zijn financieel voor de begroting BHIC in dit geval 2020 en ook voor de jaren daarna. En niet dat we bezig zijn in gesprek enzovoort. Dat is voor iedereen duidelijk en dat goed komt, dat geloof ik ook. Maar laat het dan duidelijk zijn in de begrotingen wat consequenties zijn van opsplitsing van de gemeente Haren. Helder, dus u wilt in de komende begrotingen van alle GR'en daar... Ja. Iets over in opgenomen. En mijn vraag zou het ook zijn, met respect voorzitter voor het antwoord van de wethouder, aan de andere drie fracties om daarin mee te gaan. Ja. Zorg gewoon ook voor onze begroting volgend jaar, dat we dat allemaal goed met elkaar geregeld hebben, omdat dat toch wel van wezenlijk belang is. Ja. Uw punt is helder. Wil de wethouder daar nog iets aan toevoegen? Het stukje, kijk, de begroting is ook de portefeuille van mijn collega, dus jij wilde iets op zeggen? Ja, de vraag gaat eigenlijk meer over de begroting dan over BHIC inhoudelijk. Ik nodig wethouder Vromans uit om een toelichting hierop te geven. Kijk, de begroting gaat ook over een stuk over beleid en zo. En wij kunnen het natuurlijk meegeven, maar we zijn natuurlijk ook afhankelijk van de andere omgevingen van de andere gemeentes. Dus natuurlijk kunnen we een opmerking daarover maken, maar we zijn ook afhankelijk van het totaal. Goed, helder. Volgens mij heeft de heer Van der Brand de vraag ook gesteld aan de andere fracties. Dus in de tweede termijn nodig ik... Wie? Geen behoefte? Overbodig, want het zit al bij de ontvluchting in. Helder, andere? Nee? Meneer Van der Brand, wilt u dit als mondeling amendement toch indienen om deze zienswijze? Heeft geen enkel nut. Hartelijk dank. Dan ga ik over naar de besluitvorming. Samenwerking 95, akkoord, VVD. Voor. En CDA. Voor. Dan is ook dit voorstel door uw raad aangenomen. Dan gaan we naar de volgende kadernota. En dat is de kadernota Omgevingsdienst Brabant Noord 2020. Dit was dezelfde opmerking. Ja, VVD. Progressief. CDA. De heer De Wert. Ja, we hadden als opmerking dat het wel zeer gewenst is om inzicht te krijgen in de kosten en baten per gemeente. En daar staat in de zienswijze wel een oproep in, maar dat vinden we eigenlijk ook wel heel belangrijk om een beter gevoel te krijgen van wat zijn de kosten en de baten voor onze gemeente.
Maar verder zijn we voor akkoord. Dus u onderschrijft de zienswijze zoals hij is voorgesteld. Ja. Ik denk niet dat er voor het college... Mevrouw Bijens, nog een aanvulling? Ja, nog een aanvullende opmerking. Er zijn veel schriftelijke vragen gesteld over dit onderwerp. En er zijn ook heel veel technische vragen. En ik wou toch vragen, die horen toch eigenlijk bij het Raadsplein thuis. Bij het staattafel van het Raadsplein. Het is triest dat een ambtenaar zoveel kostbare tijd hierin moet steken. Dat was alleen een opmerking. Niet meer, niet minder. Dank u wel. Ik kijk heel even naar de griffier. Even voor de techniek. De vragen zijn gesteld in het Raadsplein. Konden tijdens het Raadsplein niet beantwoord worden. En zijn daarna schriftelijk beantwoord. Dan loopt het anders. Klopt. Dank u wel. Dank u wel. Voor de wethouder geen reden. Nee. Dan neem ik aan dat u alle akkoord bent met het voorstel. Al dus besloten. De kadernota WSD met de betrekking tot de begroting 2020 en de meerjarenraming 2021-2023. Samenwerking 95. Dat was dezelfde opmerking, verder geen. Ja, de aanvulling zit ook in het Raadsplein natuurlijk, hè, wat daar ook medegedeeld is vanuit de WSD. Ja, helder. VVD. WSD. Jammer dat het was laatst ingelegd dat de WSD daadwerkelijk te kampen krijgt met tekorten. En als oplossing niets anders leek te kunnen zien dan de bijdrage van de deelnemers te verhogen. Nadat we dit al uit de pers hadden vernomen. Desalniettemin lijkt het ons uitstekend om, zei het via een omweg, de verwachte tekorten voor de looptijd van de programmabegroting te dekken uit eigen middelen van de WSD. Er wordt zo tijd gekocht om meer duidelijkheid te creëren over de diverse prototypes die nu in omloop zijn, alsmede een sluitend verdienmodel te ontwikkelen. Fijn dat de provincie in deze hierin ook meegaat. Maar hoe zit het nu met het besluit dat we nemen? De kadernota geeft namelijk iets heel anders weer. Voor ons is dit wel een cruciaal punt. Als de toezegging van de provincie om via een verkapte manier de tekorten weer op te kunnen vangen uit de gegarandeerde dividenduitkeringen aan de deelnemers, die op dit moment niet toegezegd kan worden, wordt een heel ander verhaal. Graag een reactie van de wethouder hierop. Dank u wel. Progressief, de heer Assink. Dank u wel, voorzitter. Ja, we hebben het hier al meer over gehad. Wij als gemeente zijn toch verantwoordelijk voor de financiën van de WSD. Daar komen we nou eenmaal niet onderuit. Dat moeten we gewoon betalen. Een tijd terug, dat is al wel een paar jaar geleden. Toen ging het erover uit van WSD blijft bestaan alleen voor mensen die beschut moeten werken binnen. En naar buiten, de WSD kan daar wel in bemiddelen voor mensen die buiten gaan werken, maar in principe... Al zijn dat mensen met een beperking, die moeten eerst maar eens gaan proberen om in het normale bedrijfsleven, tussen haakjes genoemd, om daar aan de slag te komen. Lukt dat niet, dan kunnen ze alsnog de WSD inschakelen. Maar, aan de andere kant, zegt dan het Rijk, wij gaan jullie wel korten. En keer op keer zie je dat er ieder jaar dat er minder geld komt. En op laatst, hoe ver gaat die korting nou door? En nu is... Wat hier staat, dit is geregeld dat wij op gaan splitsen, maar dan eindigt de WSD nog niet. Dus dan zitten daar de volgende gemeentes mee te kijken. En daarom zou het gewoon heel belangrijk zijn dat dit in ieder geval blijft bestaan, want we hebben uitleg gekregen in Schijndel over die prototypes. En dan kun je straks gaan kijken van welke prototypes werken het best en welke levert het meeste rendement op. Nou is daar al meteen, kwam daar al meteen een probleempje naar voren om aan te zeggen, want we hebben mensen aangeschreven. En die krijgen een oproep om met ons in ieder geval te komen praten of ze wel weer of niet aan het werk kunnen. En ik had begrepen van Meijer Rijstad dat die 150 of 160 mensen aangeschreven hadden. En daar hadden er 70 op gereageerd. Dus ze moesten er nog 80 of 90 huisbezoeken af gaan leggen om die mensen gaan te benaderen. Dus dat wil wel zeggen, en dan zie je dat het de WSD eigenlijk ten opzichte van de andere regelingen in ten lande het best goed doen. En het is toch een behoorlijk bedrag wat er gemoeid is met één arbeidsplaats op jaarbasis. Dus in principe, nou, we zijn blij dat ze zuinig zijn geweest en dat ze nu de kosten voorlopig kunnen dekken. Maar we maken ons eigenlijk wel zorgen voor de toekomst van zowel het bestaan van de WSD, voorzitter. Dank u wel. Dank u wel. Mevrouw Bijens, CDA. U mag de microfoon nog even aanzetten. Ja, dank u wel.
Vanaf 2010 is het Rijk al aan het bezuinigen op de werkbedrijven. En dat naar aanleiding van de participatiewet. Ja, de rek is eruit, zoals Jan Simons van de WSD heeft gezegd. WSD is een gezond werkbedrijf, maar nu is het Rijk aan zet. En we hopen maar dat er op rijksniveau iets gaat gebeuren. Want zo kan het niet langer, volgens het CDA. Dank u wel. Dank u wel. Wethouder Verschuren. Dank u wel, voorzitter. Ja, de kadernota WSD. U heeft daar tijdens het raadsplein al uitleg van gekregen of over gekregen. Soms een technisch verhaal. We hebben ook verteld dat de kadernota geschreven is in de lijn der verwachtingen die men had. En de informatie en de kennis die men op dat moment had bij de WSD. Wat de mogelijke regelingen zouden gaan worden. Op basis daarvan is de kadernota uitgegaan. Dat was ook het worst scenario, hebben we aangegeven. De provincie heeft een toezegging gedaan. Om de middelen op een andere manier, of de kosten op een andere manier uit te zetten. En dit is al geregeld met de provincie. Er komt in maart, zal het AB van de WSD zal een besluit gaan nemen in DB, is dat al besloten, waarin de regelingen uit het kader van voortschrijdend inzicht, dus regelingen vanuit het Rijk die anders zijn dan men verwacht had, aangeeft dat de tekorten minder zullen zijn als datgene wat er nu naar buiten is gekomen. Ik denk dat u de beste de kadernota kunt zien zonder de financiën erbij, maar dat u dat zou kunnen onderschrijven. Over de prototypes heeft u het ook. Er wordt inderdaad nog een besluit over genomen. De heer Assing geeft aan dat, dat het meeste rendement. Dat de Meijerijstad aan heeft gegeven dat het rendement niet zo hoog was met de opkomst van het gesprek of het voeren van gesprekken. Ik moet zeggen dat wij in Haren, participatie werkt in Haren, is in december gelanceerd. En dat is gigantisch boven verwachting van de mensen die daar aankloppen en vragen of zelf om gesprekken of die opgeroepen worden. En de inschatting was dat het de komende maanden misschien 30 tot 40 mensen zouden zijn. En er is op dit moment zijn er zeker al 17 gesprekken gevoerd. Dus wat in de ene gemeente in ontwikkeling is, wil niet zeggen dat dat in een andere gemeente is. En hier in Haren blijkt het heel erg laagdrempelig te zijn. En daar kloppen mensen wel aan met de vraag van wat kunnen we doen, wat zijn de mogelijkheden voor ons. Mevrouw Bijens geeft aan dat er al jarenlang bezuinigd wordt op de werkvoorziening en dat we hopen dat er iets gaat gebeuren. Ik hoop dat ook mee van harte en ik denk dat de meeste partijen dat ook mee onderschrijven. De werkvoorziening WSD is gewoon heel noodzakelijk voor een aantal kwetsbare mensen in onze samenleving. En het is de bedoeling dat het ook blijft staan. Wat ik nog even aan wil geven is dat de WSD, spreek ik wel een beetje voor mijn beurt, en dat krijgt u dan in april waarschijnlijk door, dat die andere herberekening gaat worden in het kader van een aantal andere financiële regelingen. Dat de WSD de dekking kan gaan garanderen tot en met 2020. Dank u wel. Ik kijk rond voor een tweede termijn. De heer Stark. Dank u wel, voorzitter. Naar waar ik dus heb begrepen is de dividenduitkering die er nog aankomt is even hoog als de extra kosten die wij dus dadelijk hebben met de WSD. Klopt dat? Lastige en technische vraag. Ik zie daarachter nee knikken.
Goed. Schudden, sorry mevrouw Bijns. Andere opmerkingen of mevrouw Bijns? Ja, dank u wel. Ik wil wel benadrukken dat we heel veel vertrouwen hebben in de WST. Het is een goed werkbedrijf, dat had ik al gezegd. En over die zienswijze, die kunnen we helemaal onderschrijven. Kunnen wij overgaan tot besluitvorming? Ja? Samenwerking? Akkoord, voor. VVD? Dat we vertrouwen hebben in onze wethouder, voor. Goed zo. Progressief? Voor. En CDA? Voor. Dan is dit voorstel unaniem aangenomen. En dan gaan wij naar het volgende voorstel over de perspectiefnota 2020. Een procedureel voorstel over het vervallen hiervan. Samenwerking 95. Dank je voorzitter. Ik wil hier iets verder op ingaan. Prima, geen perspectiefnota, geen kaders van nieuw beleid voor de komende jaren, want iedereen ziet wat er gebeurt, geen nieuw beleid meer. Dus je hoeft ook geen perspectiefnota op te stellen. Misschien wat kort door de bocht, maar ik wil graag iets anders. En dan moet je altijd oppassen om het een nota of notitie te noemen, want dan denkt men aan dikke boekwerken. Maar gewoon kijkend naar 2021, moet er, en ik weet ook dat er heel veel gebeurt met werkgroepen en op allerlei plekken. Op dit moment moet er enorm veel voorbereid worden. En wat de inwoners nu graag willen weten is, en dat moet je denk ik in de loop van het volgend jaar doen, in de loop van 2020, hoe het een en ander gaat in 2021. Pak de jeugd, pak de WMO, we hebben het straks over gehad. Als dat al geregeld is, dat de cliënten, de inwoners die dat nodig hebben, in de loop van volgend jaar weten wat er allemaal gaat gebeuren, dan dat is gewoon prima. Dat geldt ook voor verenigingen. Bij buurgemeenten zijn subsidies of gevraagde bijdragen, denk aan sportclubs, heel verschillend. Verenigingen willen weten volgend jaar hoe ze de jaren daarna leven in die nieuwe gemeente. Je kunt denken aan de duurzaamheidsprojecten die we allemaal hebben. We hebben er heel veel. Kunnen die door? De Milieustraat. Hè? Ik denk dat de mensen best volgend jaar al willen weten of ze het jaar erop nog gewoon hier naar deze Milieustraat kunnen. Of vergelijk de brengplaatsen Biezenmortel, Heilvoort, S om de twee weken. Hè? Kunnen die daar dan nog? Hè? Dat, en zo kan ik een heel lijst noemen, dat zal ik niet doen. Het verzoek is of wij van het college in plaats van een perspectiefnota een overzicht kunnen krijgen van een heleboel van deze zaken. En niet de oplossing, maar hoe dat dit aangepakt gaat worden, voorbereid gaat worden, zodat in de loop van 2020 de inwoners op de hoogte gesteld kunnen worden. En dan zou ik, voorzitter, graag twee aspecten aan toevoegen. Een kort overzicht van lopende zaken, de grote projecten, de N65, de PAS, ook de woningbouwontwikkeling, et cetera. Wat daar gewoon de stand van zaken en het vooruitzicht is. En ook een korte tussentijdse blik op de bestuursovereenkomst, bestuursakkoord van vorig jaar. Er zijn een heleboel plannen aangegeven. Een heleboel gebeuren, denk ik al. Een aantal zijn al klaar. Maar er zullen ook een aantal, denk ik, wegvallen. Of misschien ook niet. Dus dan is het wel prettig om dat ook als raad te weten. Komt er nog een station in Helvoort? Of wordt er gewoon gezegd, joh, dat doen we niet. Geef alsjeblieft helderheid. Dus het verzoek van Samenwerken 95 is om, en ik hoop ook op een reactie van een andere fractie, om daar een soort overzicht, nota, notities, allemaal zo zwaar nogmaals, dat te krijgen. Ja, uw punt is helder. Bijna, want u vraagt eigenlijk twee documenten. Eén voor onze inwoners. Eén voor u als raad. Nee, ik vraag één document met overzicht voor de raad. Waar we dus in terug kunnen vinden hoe dat het college met heel veel mensen die eraan werken, okay, in de loop van volgend jaar duidelijk kan geven. Dank u wel. VVD. Dank u wel, meneer de voorzitter. Nou, u weet alle hoe de VVD aankijkt tegen het instrument van de perspectiefnota. Het zal ik niet verbazen dat we ons zeker kunnen vinden in het voorstel zoals het er nu ligt. Namelijk de perspectiefnota niet langer op te stellen. Het heeft een aantal jaren geduurd, maar de aanhouder wint, zullen we maar zeggen. Wel vinden we het jammer dat dit nu om de, voor ons, niet heel erg relevante redenen gebeurt.
Ons gaat het uitdrukkelijk om het instrument, niet om de tijdspanne dat de gemeente Haren nog als zodanig bestaat. Wel zouden we graag willen meegeven dat het voor ons waardevol zou zijn om in zijn algemeenheid eens met elkaar van gedachten te wisselen. Wat we binnen de mogelijkheden kunnen doen die we hebben. Nog met elkaar te willen realiseren. We kunnen dan ook nadenken over wat we aan de ontvangende gemeente willen meegeven als gemeenteraad. Wellicht dat hier in het presidium over gesproken kan worden en dat er een moment kan worden gekozen waarop de tijd rijp is voor een dergelijk informeel overleg. Tot zover. Dank u wel. Progressief, de heer Barends. Ja, voor ons was dit in eerste instantie ook een hamerstuk. Maar ik werd getriggerd door de ideeën van de heer Van der Brand, die ik altijd heel goed luister en ervan meeneem wat ik daarvan kan leren. Dus ik doe dat bij deze. Ik vind het idee niet gek. Maar welke kaders worden dan aangegeven binnen zo'n perspectiefnota? De een zal het ene onderwerp belangrijk vinden en de andere vindt het andere belangrijk. Met andere woorden, hoe moet het college een perspectiefnota zonder enige financiële onderbouwing of wat dan ook aan de orde stellen in deze raad? Dat wordt een Babylonische spraakverwarring. Veel meer denk ik dan aan het voorstel wat ik net van de VVD hoor. Dat er een bijeenkomst is in plaats van de perspectiefnota, waarbij we gezamenlijk ongedwongen kunnen praten over de situatie zoals die is en zoals die naar de komende periode, ik laat open hoe lang dat moet zijn, gestalte moet krijgen. Dus ik voel veel meer voor het idee van de VVD, waarbij er een gedachtenwisseling plaatsvindt zonder kaders met de raad over datgene wat we anders bij de perspectiefnota binnen die kaders zouden hebben besproken. Dank u wel. Helder. Mevrouw Beins. Dank u wel, voorzitter. Het was voor ons eerst ook een hamerstuk, maar ja, dan hoor je de anderen. En dan denk ik, ja, ik wil er toch ook wel iets van zeggen, want alles wat dat er geopperd is over hoe dat het er dadelijk uit gaat zien, dat komt allemaal bij die herindeling na juni, komt dat allemaal door naar voren. Maar ik ben het wel met meneer Van der Brand eens als het gaat over de subsidiëring van de verenigingen. Die willen gewoon weten of ze straks nog kunnen bestaan, of ze activiteiten kunnen organiseren. En zeker voor hun is het heel belangrijk dat ze weten wat dat ze nu krijgen, maar ook wat dat ze straks in de nieuwe gemeente kunnen verwachten. Of dat er een overgang is enzovoorts. Kijk, maar ik denk dat het allemaal met die herindeling te maken heeft en dat we dan dat na juni meer bekend is. Helder, dank u wel. Wethouder Vromans. Ja, dankjewel, voorzitter. Over de perspectiefnota zelf gaat het eigenlijk in feite niet meer. Dus klaar, mooi. Daar hoor ik dadelijk wel de besluitvorming over. Wel even over de opmerking die door de fracties gemaakt worden over dat overzicht in het kader van herindeling. Ja, iedereen is natuurlijk benieuwd van wat er gaat gebeuren per onderdeel. Dat wordt per onderdeel ook aangepakt. En in het operationeel traject van de herindeling wordt daar aandacht aan besteed. Dus komt dat terug. En daarmee vang ik volgens mij alle vragen in één keer af. Voorzitter, mag ik daar toch een vraag over stellen? Want u mag een verduidelijkende vraag. Ja, want u geeft aan via de voorzitter, wethouder, dat het allemaal terugkomt. En u mag van mij echt aannemen dat ik alle vertrouwen heb in de heel veel werkgroepen en mensen die ermee bezig zijn. Maar wanneer krijgen wij daar een beeld van? En toch ook ter verduidelijking, het gaat mij niet over de uitwerking, maar vooral hoe
komen wij met welke partijen tot een bepaalde richting op een deel. En dat overzicht is er waarschijnlijk. Ja, die vraag ga ik dan toch naar in het kader van de herindeling doorleggen bij wethouder Blom. Perspectiefnood, daar weet ik alles van, maar herindeling iets minder. Dan zal ik wethouder Blom uitnodigen om naar voren te komen. Dank u wel, voorzitter. Het klopt dat die lijsten er gaan komen. Daar wordt nu aan gewerkt. Wat ik toen straks ook zei bij het begin, hè, bij de stand van zaken herindeling. Wat we nu aan het doen zijn, is het operationele traject opstarten. De feitelijke uitwerkingen, die gaan pas komen nadat het herindelingsadvies aangenomen is. Want tot die tijd is er... zitten we in het traject daar naartoe. Op het moment dat dat er is, dan gaat operationeel worden dingen gewoon echt doorgezet. Dan is het ook pas het moment om naar inwoners toe te gaan. En tot nader order blijft alles zoals het is. Als wij weten hoe dingen gaan veranderen en welke dingen er straks ook komen, dan wordt u daar natuurlijk ook gewoon in meegenomen. Maar op dit moment zijn er nog geen lijsten, want al die werkgroepen worden nu opgestart. En dat gaat dus allemaal uitgezocht worden waar dingen moeten gaan veranderen en hoe dat gaat betekenen. Dus die zijn er nu nog niet. Helder. Dus u geeft eigenlijk net als mevrouw Bijens aan, heb nog even geduld tot na het advies. En dan zal het zo snel mogelijk naar u als raad toekomen. Dank u wel. Ik kijk rond. Ja, voorzitter, toch nog. Ik wacht heel even, want ik geef de heer Stark als eerste het woord. Dank u wel, voorzitter. Ik had eigenlijk gevraagd om een informele bijeenkomst. En die toezegging heb ik nog niet gehoord. Gewoon met de benen op tafel sessie. Dat we als raad in zijn geheel over de begroting kunnen spreken. Zonder dat daar meteen kaders aan worden gesteld. Dank u. Helder vraag aan de andere partijen, denk ik ook. Ja, ik kijk even rond of de andere partijen ermee instemmen dat wij dit voorstel naar het presidium doorgeleiden. Ik heb van progressief gehoord dat daar wel akkoord is, CDA ook. Nou, dan noteren we dat in ieder geval dat dat doorgeleid wordt naar het presidium. En dan krijgt de heer Van der Brand van mij ook nog het woord. Ja, dankjewel voorzitter. Want waar het samenwerken 95 over om gaat is niet om... te reageren ook op het antwoord van mevrouw Blom, van hoe dat het nu allemaal precies uitgevoerd gaat worden, maar de weg ernaartoe. En dat zit nu in werkgroepen en daar kun je mee wachten tot dat besluit in de Tweede Kamer straks genomen is. Maar voor ons zou het echt wat waard zijn als we echt een overzicht krijgen van een heleboel praktische zaken die de inwoners belangrijk vinden, zodat we ook een overzicht hebben als fractie die niet in de coalitie zit, van hoe de wegen begaan worden. Je kunt het afvalinzameling als voorbeeld noemen. Andere gemeenten om ons heen doen dat op een vergelijkbare manier. Maar daar kun je toch gewoon van aangeven. Hè. In de loop van volgend jaar kunnen we in het kader van afvalinzameling door contacten met andere gemeenten en ophaaldienst dit of dat verwachten. Dus ik vind het jammer als het niet komt. Maar het zou heel helder zijn voor ons ook als in het voorbereiden naar volgend jaar. Volgens mij, meneer Van der Brand, heb ik de wethouder zojuist horen zeggen dat dat wel degelijk komt, maar nog niet nu. En voor de grote lijnen verwijs ik u graag ook naar een boekje wat de vorige periode is gepresenteerd, waar bijvoorbeeld over de afvalinzameling van alles in staat. Maar volgens mij heb ik de wethouder horen zeggen dat het wel degelijk komt. Ik denk dat we over kunnen gaan naar de besluitvorming. En als zeer blije tevreden voorzitter kan ik concluderen dat we de perspectiefnota afgeschaft hebben. Goed, dan gaan we naar de budgetoverhevelingen 2018. Ik kijk naar samenwerking 95. Akkoord. De VVD. Voor ons is het een hamerstuk. Progressief. Wij hebben dezelfde hamer. Dan hameren we hier ook nog even door. Dan doe ik dat mee. Aangenomen. Dan hebben we nog één agendapunt en dat is de motie vreemd aan de orde van de dag die de heer Van der Brand aankondigde bij het vaststellen van de agenda. De heer Van der Brand. Wij willen eigenlijk vragen om een korte schorsing. En wat stelt u voor? 5 minuten. 10 minuten. 10 minuten? 10 minuten. Dan schors ik de vergadering voor 10 minuten.
Dames en heren, alvorens ik de aanvraag van de schorsing het woord geef, wil ik wel aangeven dat we nu naar een onderwerp gaan waar veel mensen hier vanavond voor aanwezig zullen zijn, maar wat gevoelig ligt. En ik wil u alle hier in de raad ook oproepen om daar binnen de regels, zoals wij die met elkaar afgesproken hebben, dus met respect voor elkaar en voor personen, om daarmee om te gaan. En daar zal ik als voorzitter ook streng op toezien. Ik geef het woord aan de indiener van de aanvrager van de schorsing, de heer Van der Brand. Ja, dankjewel voorzitter. En ik sluit me graag bij uw woorden aan. En dat geeft ook wel aan hoe gevoelig het onderwerp is. En ja, gelukkig hoe weinig we daar ervaring in hebben. Want het is gewoon een hele vervelende situatie. Iedereen weet dat de burgemeester op dit moment ziek thuis is. En sommigen wel, sommigen niet, hebben ook een reactie van haar gehad, waarbij ze ook bepaalde emotie toont. En ik zal die niet herhalen, maar ik vind dat wel heel, heel, heel vervelend. Het gaat, voorzitter, vooral ook om het proces. En dan kijk ik echt ook naar de andere raadsfracties. En het proces is dat wij hier een raad hebben met 15 raadsleden, die ongeveer 10 maanden nu een college hebben, bestaande uit de wethouders en onze burgemeester, waarbij nu toch een beetje als donderslag bij heldere hemel ineens een bericht rondgaat wat wij in eerste instantie kregen van onze voorzitter, de voorzitter van de raad, over haar ziekteverlof met een onderbouwing. En daarna is er van alles in publiciteit gekomen en is er van alles gezegd dat je je ook afvraagt van wat is er waar, waar mag je wel over praten, wat moeten we er gewoon buiten houden, wat is emotie. Vandaar, voorzitter, hebben wij ook heel zorgvuldig tot en met de schorsing van net met elkaar afgewogen welke motie we indienen. We hebben twee moties gemaakt die letterlijk hetzelfde zijn op de titel na. En het belangrijkste punt van beslissing om een motie van afkeuring in te gaan dienen, dat willen we overigens doen met twee partijen, is het belang van onze gemeente. En we hebben vanavond diverse punten gehad en dan voor een aantal weken weer. Het belang van onze gemeente is wel dat wij een college hebben. Want er moet gewoon hard gewerkt worden, er moet heel veel gebeuren. En een college wegsturen, de motie van wantrouwen zou dat kunnen betekenen. Wij vragen ons af of we daar op dit moment onze gemeente en inwoners mee dienen. Voorzitter, ik denk dat het toch terecht is dat we wel ook binnen het proces een paar vragen stellen. We zijn namelijk als fractievoorzitters dinsdag geïnformeerd. Ook vanavond zijn er een aantal raadsleden bij de informatie aanwezig geweest. Wij willen toch graag, voorzitter, weten van laat ik het anders zeggen. Wij hebben eigenlijk vanaf het begin van deze coalitie best wel signalen gekregen, maar nooit gehoord dat de situatie zo erg was dat er afgelopen dinsdag door het college een voorbereid plan lag, waarbij de burgemeester, onze voorzitter, met ziekteverlof is gegaan. Dus onze vraag is eigenlijk, is dat dusdanig ook zo gegaan, dat het voorbereid is? Het vervolg daarvan is natuurlijk, waarom zijn wij als raad daarvan niet op de hoogte gebracht? Daaraan gekoppeld een tweede vraag, en dat is ook nadrukkelijk in de publiciteit gekomen. Ik heb er zelfs vanavond nog wat appjes over gekregen. Is het zo, en die vraag wordt ook ingegeven doordat wij als raadsleden van onze voorzitter een mailtje op een heel ander mailadres hebben gekregen, van een heel ander mailadres als we zijn gewend zijn. Is het zo dat onze voorzitter niet meer kan beschikken over haar mail, moet ik zeggen, haar mailbox, haar mailaccount, en ook zelfs hier niet in het gemeentehuis kan komen? Dus de vraag is, de tweede vraag van, is dat zo? Dan denk ik, voorzitter, dat, want er is nogmaals heel veel van te zeggen, dat ik gewoon namens VVD Samenwerken 95, en ik zal hem dan ook aan u dadelijk overhandigen, een motie van afkeuring wil indienen. Het voorstel is afkeuren van de handelswijze van de wethouders. En constaterende dat, en dan sla ik even de datum over, de burgemeester zich afgelopen dinsdag heeft ziek gemeld.
De burgemeester in een mail aan alle raadsleden heeft laten weten dat is gebleken dat er een onwerkbare situatie is ontstaan tussen haar en de wethouders. De burgemeester in dezelfde mail constateert dat verstoorde verhoudingen en verschil van inzicht hieraan ten grondslag zouden liggen. Wethouders krachtens de gemeentewet geen enkele bevoegdheid hebben in het proces van herbenoemen, schorsen of ontslaan van een burgemeester. Overwegende dat de wethouders op eigen initiatief hebben gehandeld, de gemeenteraad van Haren hierbij volledig is gepasseerd, de gemeenteraad van Haren, dus haakjes de fractievoorzitters, hierover pas laat en vervolgens ook onvolledig is geïnformeerd, dit een onacceptabele gang van zaken is en dit proces op alle fronten niet valt goed te keuren. Keurt de handelswijze van de wethouders zeer af en gaat over tot de orde van de dag. Dank u wel. De motie wordt op dit moment rondgedeeld. Dank u wel. Ik kijk even naar het college. Of er behoefte is bij het college om op deze motie te reageren. Hoe lang? 5 minuten? We beginnen met 1 keer 5 minuten, schorsing de vergadering. Dames en heren, ik wil de vergadering heropenen, dus de raadsleden verzoeken om hun plaatsen weer in te nemen. Mag ik ook de heer Assing vragen om... Dan geef ik het woord aan het college die de schorsing aangevraagd hebben. Wie mag ik daarvoor uitnodigen? Wethouder Blom? Dank u wel, voorzitter. Er zijn net ook aan ons direct 2 vragen gesteld. In de eerste plaats is de vraag gesteld of het voorbereid plan was en waarom de raad, als dat zo was, daar dan niet van op de hoogte is gebracht. En de tweede of de account en mailadres afgesloten is, ja of nee. Nou, op de eerste kan ik u zeggen, voorbereid plan, nee, dat was het niet. We hebben met elkaar geconcludeerd dat er een onwerkbare situatie is ontstaan en daarop heeft de burgemeester zich ziek gemeld. Dus het was geen voorbereid plan en vandaar dat u ook daar niet over geïnformeerd bent, wat er niet is. En de tweede vraag was voor u, is het account mailadres afgesloten, ja of nee? Op dit moment is het mailadres gewoon weer in orde. U heeft gelijk dat die even afgesloten is geweest, dat is niet goed en dat hebben we ook zodra we dat begrepen meteen hersteld. Evenals de toegang. Meneer Van der Brandt, een duidelijke vraag. Voorzitter, ja, want dat was niet goed dat dat afgesloten was. Dat mocht niet. Dat mocht u als wethouders niet doen, begrijp ik. Dat is een vraag. Ja, zodra wij dat door beseft hebben, hebben we dat hersteld. Mag ik een vraag stellen? Is het gebruikelijk als iemand zich ziek meldt dat dan het account wel wordt afgesloten en de toegang tot de werkplek wordt... Volgens mij, mevrouw Van Schijl, is dat zojuist beantwoord dat dat niet is en dat het ook hersteld is. Nou, ik begreep dat specifiek. Ik wil het algemeen vragen. Voor een werknemer. Niet, dus nee. Akkoord. Wilt u nog iets toelichten over de motie verder? Of... Wij denken de motie is voor u ook als raad om eerst iets over te vinden. Omdat de motie over ons gaat. Dus wij willen er wel aan toezeggen dat het er de situatie is ontstaan. Dat we dat een hele vervelende situatie vinden. En wij willen dat eigenlijk graag op een goede manier toch oplossen. Helder. Wie mag ik het woord geven? De heer Assink. Dankjewel, voorzitter. En ik mag erbij zeggen dat ik ook spreek namens het CDA. We hebben een korte schorsing gehad en naar de motie gekeken. En we hebben dan maar een korte opmerking hebben wij daarover. En het gaat erover uit de wethouders.
hebben de burgemeester niet ontslagen. Ze heeft zichzelf ziek gemeld. En daarnaast, voorzitter, zijn wij uitgenodigd. En zijn wij morgen vanaf 4:30 op bezoek bij de kabinetschef in het provinciehuis in 's-Hertogenbosch. En dat is alles wat we van gaan zeggen. De heer Van der Brand. Voorzitter, mag ik een vraag stellen via u aan beide fractievoorzitters van de coalitiepartij. Klopt het dat wat afgelopen dinsdag gezegd werd dat in dat gesprek dat alle vier de fractievoorzitters tegelijk geïnformeerd zouden worden, dat dat de bijeenkomst van dinsdagmiddag was? Klopt het dat de fractievoorzitters van de twee coalitiepartijen al eerder wisten wat er speelde en wat er ging gebeuren? De vraag wordt gesteld aan mevrouw Bijns of de heer Assink. Kijk, als wij een telefoontje krijgen, dan weet ik niet of er al meer mensen gebeld zijn, ja of nee. Daar zit geen tijd bij. En er wordt tegen mij niet gezegd, jij bent de eerste, de tweede, de derde of de vierde. De heer Van der Brand. Daar toch op reageren, want dat was mijn vraag helemaal niet. Mijn vraag is, en dan wil ik het best concreter stellen, voorzitter. Waren de fractievoorzitters van de twee coalitiepartijen al voor dinsdagochtend 9:00 of 8:30 op de hoogte van de plannen die er waren in het kader van de ontwikkelingen rondom de voorzitter van de raad? De heer Assen. Kort, nee. Mevrouw Bijens? Nee. Meneer Van der Brand? Dank voor de antwoorden. Goed, ik kijk nog even rond. Ja. Mevrouw van Schijndel. Dan wil ik de vraag iets anders formuleren. Was u op het hoogte dat dit op korte termijn dit zou gaan gebeuren? Dus niet of het dinsdagmorgen om 9:00 bij u bekend was. Was u op de hoogte dat dit op korte termijn zou gebeuren? Want ik voel me als lid van deze gemeenteraad zeer gepasseerd dat ik op geen enkel moment ben geïnformeerd door het college dat de samenwerking op een of andere manier niet correct verliep. En dan ben ik nieuw, ik ben naïef, ik ben onervaren. Alles wat u me wilt benoemen maakt me niet uit. Maar ik had toch op enig moment graag een signaal gehad dat er ergens iets in de samenwerking haperde. En dat is mij blijkbaar ontgaan. En als u kunt aangeven wanneer u dat gedaan hebt en het mij, dat ik het niet heb opgepikt, dan hoor ik dat heel graag. Dank, meneer de Hoopster. Ja, volgens mij is het tweede deel van uw betoog meer richting het college en een hartekreet. Het eerste deel was volgens mij een vraag aan mevrouw Bijns en de heer Assink, zoals ik hem geïnterpreteerd heb. Ja, dat kan. Is goed. Wil iemand van u beiden daarop reageren of iemand anders? Meneer Assink. Ik heb net antwoord gegeven en daar blijf ik bij, voorzitter. Mevrouw Bijns ook. Ja, precies zo. Goed, dan denk ik dat wij over moeten gaan naar de besluitvorming. Meneer Van der Brand? Ja, voorzitter. Als indiener van de motie wil ik nog één opmerking maken. Als dank voor de antwoorden die we gekregen hebben. Dat ik het zeer betreur dat er gigantisch tegenstrijdige opmerkingen zijn gemaakt en antwoorden tussen dinsdag 6:00 en nu. En ik zou graag de motie van afkeuring gemeente Haren in stemming willen brengen. En ik verzoek u vriendelijk om een hoofdelijke stemming. Dank u wel. Dat kan. Dan kijk ik naar de griffier met het verzoek om de namen één voor één voor te lezen. En dan beginnen wij bij het stemcijfer. En dat was de heer Johan van der Brand. Voor. Mevrouw Das. Tegen. De heer Gerritsen. Tegen. De heer Van Ginneken. Tegen. De heer Van Iersel. Tegen. De heer Den Ouden. Voor. De heer Van Poppel is afwezig. Mevrouw Van Schijndel. Voor. De heer Scholzen. Voor. De heer Van Sprang. Voor. De heer Stark. De heer Stark. Voor. De heer De Wet. Tegen. De heer Assink. Tegen. De heer Barends. Tegen. Mevrouw Bijens. Tegen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan is de motie verworpen met 8 stemmen tegen en 6 stemmen voor.
Goed. Dan wil ik overgaan tot de sluiting van deze raadsvergadering. Ik dank u allen voor uw inbreng en bijdrage. De heer Assink wil nog een mededeling. Ja, mag ik nog iets zeggen? Van mij mag u dat. Dankjewel. Ja, er hoeft geen mededeling te zijn, maar ik wil u danken voor de leiding van deze raadsvergadering. Ja. Het is mij zeer graag gedaan. Ik sluit hier bij de vergadering.